Ja, zeker. Alles onder controle? Ja, zeker. Top. Oh, fijn. Nee, hartstikke fijn. Ik ben nu de directeur-KNWB. Oh, oké. Ja, leuk. Ja. Oh, leuk. Ja. Ja. Even kort vraag. Ja. Dat is dan de uitslag voor de eigenaar. Ja. Ja. Voor de livestream? Ja. Ja, hoor, ja. Verwacht niet dat ze gaan worden daar. Nee. Maar
in principe waar je neerligt, daar pak je geluid op. Oké. Dus we hebben er ook al een kartonnen dingen mee gedaan, dus dan pak je ook minimaal aan de Oh, zijkant. Top. Dus stel, meestal is het de bedoeling dat hij een beetje het geluid van een paardje oppakt, zeg maar. Ja. En als ik zie dat daar bijvoorbeeld mensen gaan staan, daar richting die wand, dan richt ik hem een beetje de andere kant op. Ja, graag. In Want ieder dat geval niet gesprekken van mensen of zo. nee, als je daar alert ook op wil Ja. zijn, Ja. dan is dat heel goed. Als je van die woorden Ja. nou, leuk. Ja. En die zit bij jou. Ja, ja. Dus die helpt me een beetje mee qua titels. Oh ja. Oh ja, wie zit daar dan? Iemand zit in het daar. Ja. Oh, ja. Ja, dankjewel. Ja. Oh, echt? Kijk, prima. Nou, maar zo op tijd. Klaar. Ja. Zonder stress, alles functioneert. Ja. Dat is heel goed ingewerkt. Ja. Dat doe je goed dan. Hoor. Die van mij die pakt altijd automatisch de...
Test 1, 2. Test 3, 4. Heb je hem nog wel dichtgezet op de... Ja, op de luistering staat hij uit. Oké. Hallo? Hallo? Gisteren heel stom. Nou, ik deed gewoon iets stom. Er kwam tegen een ijzeren buis aan en ik had het niet eens in de gaten. Maar in één keer dacht ik, oh pap. Oh, die eerste. Ja, maar hij staat die kant op gericht hoor, dus Ja. zeg van. Ja, nou, maar dat geeft niks. Want ik heb ook geen zin in het gauw. Dat is Monique, de achtertaal. Ja, zeg het maar Monique. Oké.
daar tijd voor hebt hoor, anders dan... Ja. Oké. Top. Mooi zo, thank you. Hij is uit, ja. Nog wel. Je hebt hem nog wegstaan van, hè? Ja hoor. Ja, maar ik moet even... Zet ik ook het plaatje er. Goedemorgen, dames en heren. Heel hartelijk welkom in Exlo op deze derde voorrijdag. De derde keer dat de jonge hengsten gepresenteerd gaan worden voor de HKC en de verrichtingsjury. En vandaag is ook de grote dag waarop de eigenaren gaan horen of de hengsten een uitnodiging krijgen voor het centraal onderzoek. Heel spannend dus. We hebben vandaag 51 jonge hengsten in het boekje staan. Zij gaan zich presenteren zoals u gewend bent op de voorrijdagen in groepen van 2. Dat betekent dat we 26 groepen vandaag de revue zullen passeren. De eigenaren krijgen na de presentatie van de HKC te horen of hun hengst wel of niet door is. Daarna volgt nog een veterinaire keuring, ook hier in Exlo. En dan wordt definitief aangegeven wanneer de jonge hengst een uitnodiging krijgt om zich op dinsdag 3 september weer hier te komen melden voor het centraal onderzoek. Allemaal wel weer spannend. De hengstenkeuringscommissie, dames en heren, staat klaar. Piet Bergsma, Corrie Terpstra en Elle van Gastel. En de verrichtingsjury in de vorm van Gotien Sipsma en Jos van der Wal. En u ziet in het midden al staan onze trainingsleider en dat is Aad van Essen. En hij zal de jonge hengsten en hun rijders en Amazones gaan begeleiden vandaag.
Dat Nu? moet hij dus doen. Nu? Hij moet het regelen via de camera. Ja, maar... U ziet de eerste combinaties al binnenkomen. En het verzoek aan Jacob en Harmina is om op de rechterhand te beginnen. De nummers 50 en nummer 56. 50 is Minse van Lansdouwen, sterhengst gereden door Harmina Holverda. En nummer 56 is Otte Z van Jacob van der Heijden. En Harmina kunt u herkennen natuurlijk aan haar paardenstaart, maar ook aan de oranje band om haar bovenarm. En Jacob draagt de gele band. Welkom allemaal. Jacob en Harmina, welkom. Ik wens iedereen een succesvolle en prettige dag. En dan gaan we beginnen. We komen dus in principe in stap binnen op de rechterhand. En dan even de paarden laten wennen. En dan mogen jullie in draf overgaan. Met nummer 50 ziet u Minse van Lansdouwen. En Minse is een zoon van Nane 492. En zijn moeder is een stermerrie van Alke 468. Minse is gefokt door W.P. Gebrandi uit Ernsum en de eigenaar is G.A. Bauma in Oldenborn. Minse komt uit stam 43, heeft een verwantschap van 17,2% en een schofthoogte van 1,59 meter. En met nummer 56 ziet u Otte Z. En Otte Z is een zoon van Tjebbe 500 uit een kroonsport preferente merrie van Deutschen 420. Gefokt door A.H. van de Zee uit Oudewoord en eigendom van Jos van den Broek uit Horsen. Otte komt uit stam 214. Hij heeft een verwantschap van 17,6% en een schofthoogte van 1,60 meter. Jullie mogen van hand veranderen. En in middendraf. Jacob mag ze ook van hand veranderen, middendraf. Good morning, ladies and gentlemen. A very warm welcome here from Exlo. En dan nog een keer van hand where we veranderen, have middendraf the alsjeblieft. presentation day of the Young Stallions. It is an exciting day because today the owners will hear if the Young Stallions get an invitation for the central examination. Today, 51 stallions will be presented in pairs of 2. And in the ring now En dan mag you see je the de numbers 50 and 56. And of course, you see our trainingsleader, and he's Aad van Essen. He's coaching the riders and the young stallions. With number 50, you see Minse van Lansdouwen. And Minse is the young son of Nane 492. En dan mag nog een keer. And Minse is ridden by Harmina Holverda. And you can recognize her on the orange band on her upper arm. Minse's dam is a star mare from Alke 468. He's bred by W.P. Gebrandi in Ernsum. And his owner is G.A. Bauma uit Oldenborn. Minse descends from mareline 43. He has a kinship of 17.2% and his height at withers is 1.59. And with number 56, you see Otte Z, and he's ridden by Jacob van der Heijden. You can recognize him with the yellow band. Otte is a son of Tjeppe 500, and his dam is a Crown Sport Preferent mare from Deutschen 420.
Ot is bred by A.H. van der Zee in Oudwoord and his owner is Jos van der Broek in Horsen. Ot is 4 years old. He descends from airline 214. He has a kinship of 17.6% and his height at width is 1.60. Nog meer die halzen uitleggen. Dus grote volte blijven rijden. Dat ze goed zo Hermina die kant op. En dan mag hij de neus nog wat meer uitleggen. Dus nog langer in de hals. Dalen en uitleggen. Ja, goed zo Hermina, die kant op. En dan kijken of je de neus nog een beetje voor kan krijgen. Jacob ook, nog meer die hals uitleggen. Ja, nog een beetje langer. Ja. En dan mogen jullie een stap overgaan. Ja, Jacob, wil je er wel even in blijven voor Hermina, alsjeblieft? Hermina mag proberen om in die stap nog meer lengte in die bovenlijn te krijgen. Zodat hij maximaal zijn stap kan laten zien wat hij kan. En dan mag je de teugels op maat maken. En weer aandraven door een S van hand veranderen. En Hermina mag galop rechts. Ja. Goed, goed zo. Laten we nog wat meer doorgalopperen. Mag je hem nog wat meer lengte geven in die galop, Hermina? Een beetje meer lengte in de hals naar voren, ja? Goed, prima. En dan mag je in draf overgaan. En in stap. En dank jullie wel.
ze binnenkomen, dan zijn ze Ja, zij gaan ongeveer ontstappen, zeg maar. ja. Ja. En je kan ook rustig zien. After the presentation of each group, the stallion selection committee talks to the owner of the stallion and let him know if the stallion has an invitation for the central examination. And you see our committee, Piet Bergsma, he's chairman, Corrie Terpstra, Ellen van Gastel. And with them is also Astrid Hartlief, and she's interim manager. Tweede groep jonge hengsten. Nummer 17, en dat is Romke van Horp. En Romke wordt gereden door Lieke Lux, te herkennen aan de oranje band. Romke is een zoon van Menne 496 en zijn moeder is een Sport AAA Merrie, of Ster Merrie, sorry, van Bartle 472. Romke komt uit de stam 110 en hij heeft een verwantschap van 18,34% en een schofthoogte van 1,61 meter. Hij is gefokt en in eigendom van J.P. Mensing in Zwelo. En de tweede jonge hengst die u binnen ziet komen is nummer 41 en dat is Pipo van Visser. Pipo is een zoon van Boet 518. En Pipo komt uit een stermerrie van Alwin 469. Pipo komt uit stam 60. Hij heeft een verwantschap van 18,19% en een schofthoogte van 1,60 meter. Pipo is gefokt en in eigendom van Tieme Visser uit Lunteren. Welkom Lieke en Sabine, jullie mogen in draf overgaan. Number 17. Is Romke van Horp with his rider Lieke Lux.
En Romke is a son of Menne 496 and his dam is a star mare from Bartler 472. Romke descends from mare line 110. His kinship is 18.34% and his hybrid width is 1.61. He is bred and owned by J.P. Mensing in Ja, Zwelo. Sabine, misschien kan je even een volte draven, dat jullie iets meer uit elkaar And with zijn. number 41, the second stallion, he's ridden by Sabine Prima, van der zo goed. Loenhorst. En dan And mag his je name is begin Pipo van van de volgende lange Visser. zijde, Lieke, van hand veranderen, Pipo middendraf. is a 3-year-old son of En Boet Sabine 516, and his dam is a star mare from Alwin 469. Pipo descends from mare line 60. He has a kinship of 18.19%, and his hybrid width is 1.60. His owner breeder of Pipo is Wat Tim meer Visser kijken of from je voorwaarts Lunteren. kan rijden, Lieke, goed zo. Ja? En dan mogen jullie nog een keer van hand veranderen, middendraf. Ja, iets meer voorwaarts rijden, Lieke. Ja, mag nog een beetje meer. Goed zo, Sabine. En dan mogen jullie hier op het midden op de grote volte komen. Of bij de jury. Ga maar op die korte zijde beginnen. Ja, dus, ik zie hier geen bordjes, dus dat is niet heel handig. Dan mogen de overgangen draf, stap, stap, draf maken. En dat mag nog een keer. Ja, mag je wat meer voorwaarts rijden, Lieke? Kan ik iets meer tempo maken? En dan mogen jullie zo meteen in galop rechts aanspringen. En in draf overgaan. En een grote volt hier op het midden, hals strekken. Goed zo, Lieke. Mooi. Dat was al mooi uitleg in die hals. Dan mag Sabine kijken of ze de hals nog meer uit kan leggen, nog meer laten zakken. En Lieke, nog een keer wat je net deed, hè? Zo mooi laten zakken. Goed zo, Sabine, die kant op. Mag nog een beetje meer. Volgende keer met hals trekken, blijven even op de grote volt. Maar jullie mogen nu de teugels op maat maken. En door een S van hand veranderen. En in stap overgaan. Lieke mag de volgende keer door een S van hand veranderen even wat korter houden. Zodat je een meter of 10 op die middenlijn rijdt en dan weer linksom gaat.
Ja, kijk maar of hij nog langer in de hals kan, nog meer uitleggen. Dus dat hij wat minder met de neus naar de borst kiept, Sabine. Goed zo, die kant op. Nog langer in die hals. Ja. Goed zo, Lieke, die kant op, ja. Heel goed. Jullie mogen de teugels op maat maken. En dan zo meteen aandraven. En dan zometeen galop links. Goed, mooi Lieke. En dan mogen jullie in draf overgaan. En in stap. En dan mogen we uitstappen. Dank jullie wel. Goedemorgen. Goedemorgen. The owners of the young stallions. The owners of the young stallions go after the presentation to the stallion committee, and then they hear if the stallion gets an invitation for the central examination. There's only one but. After the presentation, there also will be a veterinary check. And if that's okay, we see them again at September the 3rd, when the central examination starts here in Exlo.
De eigenaren van de hengsten krijgen meteen na de presentatie tekst en uitleg van de HKC. Met daarbij vermelding of ze wel of niet uitgenodigd worden voor het centraal onderzoek. Daar zit alleen nog één mitsje aan. Er is nog een veterinaire keuring na de presentatie. En als die oké is, dan komt het goed. We houden u op de hoogte via de livestream, maar ook op de website kfps.nl kunt u volgen welke hengsten er een uitnodiging krijgen voor het centraal onderzoek. Groep 3 komt de baan binnen en die bestaat uit nummer 15. Dat is Sikke van Sarabos en Sikke wordt gereden door Marijke Boelen. Sikke is een 3-jarige sterhengst van Tiede 501 en zijn moeder is een stermerrie van Heidse 425. Sikke is gefokt door P.H. Seidsma uit Gerkesklooster en in eigendom van Stoeterij Bommelstein uit Haskehorne. Sikke komt uit stam 214. Hij heeft een verwantschap van 18,2% en een schofhoogte van 1,64 meter. Sikke wordt gereden door Marijke Boelen en u herkent haar door de oranje band. En de tweede hengste in deze groep is nummer 20. En dat is Riekes van de Wolwarren. En Riekes wordt gereden door Leonie Evink. Riekes is 3 jaar, een zoon van Vonger 478. En zijn moeder is een stermerrie van Heike 482. Riekes is gefokt door de familie Vaatstra van de Ploeg uit Oudega en in eigendom van de familie Bauma uit Oldenborn. Hij komt uit stam 49, heeft een verwantschap van 17,3% en een schofthoogte van 1,64 meter. Dames, succes! Dankjewel Alice. Welkom Leonie en Marijke. Jullie mogen in draf overgaan, want jullie zijn al even aan het stappen. Dus ga je gang. Here you see the third group of young stallions, number 15, Sikke van het Sarabos, with Marijke Boelen. Sikke is a 3-year-old star son of a Tiede 501, and his dam is a star mare from Heidse 425. Sikke is bred by P.H. Seidsma in Gerkesklooster, and his owner is Stoeterij Bommelstein in Haskehorne. Sikke descends from Mareline 214. He has a kinship of 18.2%. Its height at withers is 1.64. And the second young stallion in this group is number 20. And that's Riekes van de Wolwarn with Leonie Eving. And you can recognize her by the yellow band on her upper arm. Riekes is also 3 years old. He's a star son of Vonger 478, and his dam is a star mare from Heike 482. Riekes' breeder is the family Vaatstra van de Ploeg in Oudega, and he's owned by Germijse Bauma in Oldenborn. He descends from Mareline 49. His kinship is 17.3%, and his height at width is 1.64. Dan mogen we dat nog een keer doen vanaf de uitgang. Van hand veranderen, enkele pas midden eraf. En dan de grote volte hier, straks op het, waar Marijke rijdt, sorry. Bij de molens, zeg maar.
Daar. Grote Volte, bij de molens. Ja, er staan hier geen letters, dus een beetje lastig. Grote Volte, stap eraf alsjeblieft. Ja, nog een keer, graag. Ja, dan mogen jullie de hoefslag gaan volgen. En dan zometeen galop rechts aanspringen. Goed, Marijke. En dan mogen jullie een draf overgaan en een grote volt op het midden. En een paar de hals laten strekken. Ja, mag nog een beetje meer zakken, Marijke. Hij wordt al langer in de hals, dat is goed. En nou nog een beetje meer zakken. En Leonie mag ook nog meer laten zakken, meer uitleggen in de hals. Goed, ja. Goed zo, ja. Heel goed. Goed, Marijke, die kant op, dat wordt mooi in de hals. Goed. En in stap overgaan, alsjeblieft. Mogen jullie de teugels op maat maken? Aandraven en door een S van hand veranderen. En galop links. Goed zo, Leni. Goed. Is mooi, de hals op lengte. Goed zo. Marijke ook. Goed zo. En dan mogen jullie een draf overgaan. En in stap, alsjeblieft. Dank jullie wel.
U ziet de hekzaal binnenkomen uit groep 4. Met nummer 19, Chico. En hij wordt gereden door Jacob van der Heijden. Chico is een 3-jarige sterhengst van Tjebbe 500. En zijn moeder is een sterpreferente dochter van Fritse 423. Chico is gefokt door M. Hageman uit Dalfsen en in eigendom van Jos van den Broek uit Horsen. Hij komt uit Merrylijn 12. Hij heeft een verwantschap van 17,92% en zijn schofthoogte is 1,60 meter. En de tweede hengste uit deze groep is nummer 24. En dat is Rambo Utegrachten. En Rambo wordt gereden door Natasja Scholten. Rambo is een 3-jarige sterhengst van Arend 515. En zijn moeder is een stermerrie van Epke 474. Hij is gefokt door Michel Schorthorst uit Soest. En in eigendom van Jelle Kleinstra uit Groningen. Rambo komt uit Merrylijn 129. Hij heeft een verwantschap van 17,97%. En zijn schofthoogte is 1,65 meter. Welkom Jacob en Natasja. Jullie mogen in draf overgaan. KUC group number 4 with the numbers 19 and 24. Number 19 is Chico. He's a 3-year-old star stallion and ridden by Jacob van der Heijden. Chico is a son of Tjebbe 500 and his dam is a star preferent mare from Fitze 423. Chico is bred by M. Hageman in Dalfsen and owned by Jos van den Broek in Horsen. He descends from Merrylijn 12. Has a kinship of 17.92% and his height with us is 160 centimeters. And the second stallion is number 24 and that's Rambo Utegrachten. Rambo is also 3 years old and he is sired by Arend 515. His dam is a star mare from Epke 474. His breeder is Michel Schorthorst in Soest. And his owner Jelle Kleinstra in Groningen. Rambo descends from Merrylijn 129. His kinship is 17.97% and his height with us is 1.65. En dan mogen jullie bij de uitgang nog een keer van hand veranderen middendraf. Mag je grote volte, Natasja? Kan nog wel, denk ik, hè, hiervoor. Jacob ook grote volte hier en dan overgangen, draf, stap, stap, draf. En dan mogen jullie dat nog een keer doen. En dan mogen jullie hoefslag volgen. En dan even je plek nemen om aan te galopperen. Mag wel op een gebogen lijn hoor. Als het makkelijker is of in de hoek. Dat is prima. Goed zo.
Natasja ook galop rechts. En dan mogen we in draf overgaan en hier op het midden op de grote volte komen. En het paard de hals laten strekken. Kijk maar of je meer kan laten dalen in de hals, Natasja. Dus dalen en uitleggen. Goed zo, die kant op, ja. Je mag de hals in jouw hand gaan leggen, als het ware. Jacob, ook nog meer zakken. En uitleggen in die hals. Komt hij een stukje daar, ja. Goed zo. Het mag nog wat meer uitgebouwd worden. Ja. Nog een beetje. Nog een beetje lager en langer. Ja, ja, goed zo, Jacob. Goed, Natasja, dan mogen jullie een stap overgaan. Ja, het laatste stuk was het beste, Jacob. Qua hals trekken, hè. Een stap overgaan. Nou, laat het maar langer in de hals, minder met de kin naar de borst. Ja, Natasja, ik hoefde niet eens je naam te zeggen. Goed zo. Ja, die kant op in de halslengte, Jacob. Dan mag je weer een beetje zakken. En uitleggen. Ja. Mooi. Mogen jullie de teugels op maat maken en aandraven? En dan door een S van hand veranderen. En dan galop links. En dan mogen jullie in draf overgaan. En in stap. En belonen. Dank jullie wel.
En dames en heren, u ziet groep 5 binnenkomen. Met nummer 16 Sietse van Charlie Hoeven. En Sietse wordt gereden door Christina Dijkstra. Sietse is een zoon van Ime 507 en zijn moeder is een stermerrie van Sipke 450. Sietse is gefokt en in eigendom van M. Alberts uit Rotstergaast. Hij komt uit merrielijn 94, heeft een verwantschap van 17,75% en een schofthoogte van 1,63 meter. En Christina, u ziet het, is te herkennen aan de oranje band aan haar bovenarm. Pakken we 42. En met nummer 42, Priem Birkemoze. Die wordt gereden door Mieke ter Schuren. En ook Priem is een zoon van Ime 507. En zijn moeder is een kroon preferente prestatie dubbel A-merrie van Jasper 366. Priem is gefokt in Denemarken bij Lisbeth Schartschabel uit Tiegop en in eigendom van Randy en Stefan Toornsen uit Gladvelden. Priem komt uit merrielijn 50 en hij heeft een verwantschap van 17,97%. Zijn schofthoogte is 1,59 meter. Ja, de jury is ook zo, de jury is ook zover. Hengse Keuringscommissie, verrichtingsjury. Jullie mogen de teugels op maat maken en aandraven. In the ring you see group number 5, the numbers 16 and 42. 16 is Sietse van Charlie Hoeven. And he's a 3-year-old star son of Ime 507. His dam is Renske van Charlie Hoeven, a star mare from Sipke 450. Sietse is bred and owned by M. Alberts uit Rotstergaast. He descends from mareline 94. He has a kinship of 17.75% and his height with us is 1.63. Sietse is ridden by Christina Dijkstra and you can recognize her with the orange band. Ja. Number 42 is Prime Birkemoze. And Prime is also 3 years old, a son of Ime 507, and his dam is Neltje F. And she's a crown preferent prestatie double A mare from Jasper 366. Prime is bred in Denmark by Lisbeth Schartschabel in Tiekop, and his owners are Randy and Stefan Toornsen uit Gladvelden. And you can recognize number 42 Prime by Mieke ter Schuren with the yellow band. Oké, dankjewel. Mieke nog van hand veranderen midden eraf. Iets meer naar voren, Mieke, alsjeblieft. Als het kan. En dan Christina aan het hoofd vanaf de uitgang nog een keer van hand veranderen midden eraf. En dan mag je meteen daar op de grote volte blijven, Christina. En dan een aantal overgangen draf, stap, stap, draf rijden alsjeblieft.
Mieke, wil je kijken of je hem langer in de hals kan rijden? Dus nog iets meer naar voren, die neus. En dan mag je de hoefslag volgen en galop aanspringen. Nadat je weer aangedraafd bent. Als het kan hoor, Mieke. Als het kan, langer laten. Veiligheid komt natuurlijk voorop. Jullie mogen in draf overgaan. En een grote fold hier op het midden de hals laten strekken. Ja, dus de hals zoveel mogelijk laten dalen en uitleggen. En in stap overgaan. Mag je nog een beetje meer lengte geven in die hals? Ja, goed zo, Christina. En Mieke, even kijken dat het kan, dat je hem niet helemaal kwijt bent, hè? Maar als het kan, dan nog meer lengte in die hals uitleggen. Goed zo. Goed zo, dat was een goed stukje, Christina. Ja, kan nog een beetje meer, Mieke? Kunnen we even kijken naar de stap. Ja, dat is mooi in de hals, Christina, dat stuk. Goed zo, jullie mogen teugels op maat maken, aandraven. Mogen de aandraven en door een S van hand veranderen. En dan galop links, alsjeblieft. Ja, Mieke mag in draf overgaan. Christina, nog een klein stukje galop alsjeblieft. En dan mag Mieke ook gaan stappen en lang laten en belonen. Goed zo.
Goed. Ja, mag je in draf overgaan? En mag Christine ook gaan stappen en belonen. Dank jullie wel. We zijn aanbeland bij groep 6 met de nummers 36 en 48. En u ziet 36 binnenkomen, dat is Keizer en hij wordt gereden door Sabine van der Loenhorst. Keizer is een zoon van Boet 516 en zijn moeder is een stermerrie van Maurus 441. Keizer is gefokt door K. Nielsen uit Soens en in eigendom van de gebroeders Tank uit Vragender. Keizer komt uit stam 36. Hij heeft een verwantschap van 17,92% en zijn schofthoogte is 1,61 meter. En u kunt Keizer en Sabine herkennen ook aan de oranje band aan de bovenarm van Sabine. En met nummer 48, Pax Jede. En Pax Jede wordt gereden door Demi van Nuys. Pax Jede is ook een 3-jarige sterhengst van Mees 497. En zijn moeder is Eke Marieke, een kroonsport triple-A-merrie van Tjalke 397. Pax Jede is gefokt door Stal Jede in Vledder en in eigendom van SD Stables in Mierlo. Hij komt uit merrielijn 46, heeft een verwantschap van 17,72% en een schofthoogte van 1,64 meter.
you see group number 6. And that's number 36 and number 48. 36 is Keizer with Sabine van der Loenhorst. And Keizer is a Jullie mogen 3-year-old alvast star op de stallion from rechterhand gaan boot stappen. 516. Als de jury klaar is. Nou, de jury is klaar. Dan kunnen we meteen in draf overgaan. And Keizer's dam is a star mare from Maurus 441. Keizer is bred in Denmark with K. Nielsen in Soens and is owned by the brothers Stank in Vragender. Keizer descends from airline 36. He has a kinship of 17.92% and his height with us is 1.61. And the second stallion in this group is number 48, and that's Pax Jede. And Pax Jede is a 3-year-old son of Mace 497. And his dam is Eke Marieke, and she's a Crown Sport AAA mare from Chalke 397. Pax Jede is bred by Staljede in Vledder and owned by SD Stables in Mierlo. He descends from mareline 46. His kinship is 17.72% and his height with us 1.46. Goed, mag Demi aan het hoofd begin volgende lange zijde vanavond veranderen, middendraaf. En Sabine inderdaad even kijken of je voldoende ruimte hebt. Om ook vanavond te veranderen en middendraaf te doen. Vanaf de uitgang nog een keer vanavond veranderen middendraaf. En meteen een grote volte, graag Demi. En Sabine ook natuurlijk, grote volte, overgangen, draf, stap, stap, draf alsjeblieft. En nog een keer. En dan mogen jullie zo door naar galop en dan de hoefslag volgen. Mag je in draf overgaan, Demi. En dan hier een grote volte. En Sabine mag ook in draf overgaan en de grote volte en de hals laten strekken. Goed zo, Demi. Daar is al mooi lengte. En die hals laten zakken.
Sabine ook nog wat de hals laten zakken. Zakken en uitleggen. Ja, ja, die kant op. Goed, Demi mag een stap overgaan. Dan mogen jullie de teugels op maat maken, aandraven en door een S van hand veranderen. En galop links. Pardon. Jullie mogen geen draf overgaan. En in stap, alsjeblieft. En dan mogen jullie de paarden belonen. Dank jullie wel. Ja hoor. Ik weet niet, misschien moet je even wachten dat ze nog niet klaar zijn. Sorry.
We zijn alweer met groep 7 bezig, dames en heren. De nummers 7 en 31. En u ziet met nummer 7 Romke van de Arebehoeve. En hij wordt voorgesteld door Jacob van de Heide. Romke is een zoon van Johannes 484. En zijn moeder is een stermerrie van Hette 481. Romke is gefokt door Reind Arends uit Bijlen en in eigendom van de familie van Rossum uit de Marenkessel. Romke komt uit stam 120 en hij heeft een verwantschap van 18,18% en een schofthoogte van 1,62 meter. En de tweede hengst in deze groep is nummer 31 en dat is Sietse van HMV. En Sietse wordt gereden door Marijke Boelen. Sietse is een zoon van Arend 515 en zijn moeder is juffrouw P. een ster A-merrie van Sipke 450. Sietse is gefokt door Vriesenstal van HMV uit Olst en in eigendom van Imiswaga Brugge uit Gorredijk. Sietse komt uit merrielijn 163. Hij heeft een verwantschap van 17,32% en een schofthoogte van 1,61 meter. En u kunt Sietse en Marijke herkennen aan de gele band om de bovenarm. Here you see group number 7, the number 7 and number 31. Number 7 is Romke van de Arebehoeve and he is ridden by Jacob van de Heide. Romke is a son of Johannes 484 and his dam is Wietske Kune van de Arebehoeve and she's a star mare from Hette 481. Romke is bred by Reind Arends in Bijlen and his owners are the family van Rossum uit Marenkessel. Romke descends from mareline 120. He has a kinship of 18,18% and his height at withers is 1.62. And with number 31 you see Sietse van HMV. And also Sietse is a 3-year-old star stallion ridden by Marijke Boelen. And you can recognize her with the yellow bands on the upper arm. Sietse is a son of Arend 45515 and his dam is Juffrouw P. a star A-mare from Sipke 450. Sietse is bred by Vriesenstal van HMV in Olst and his owner is Imiswaga Bruggen in Gorredijk. Sietse descends from mareline 163. He has a kinship of 17.32% and his height at withers is 1.61. Met Marijke en Jacob, jullie mogen aandraven. Iets meer voorwaarts, Marijke, alsjeblieft. Mag je nog een beetje meer voorwaarts, Marijke? Ja? Gaan we met Marijke aan het hoofd. Voorbij de uitgang, volgende lange zijde. Van hand veranderen midden eraf. Meer naar voren, nog Marijke.
Goed zo, Jacob. En dan mogen jullie vanaf de uitgang nog een keer van hand veranderen midden eraf en kijken of je nog wat meer naar voren kan rijden. Daar mag je op de grote volte blijven, daar Marijke. Kan dat nog? Jawel, hè? Ja. En dan mogen we de overgang eraf stap en stap eraf maken. Ja, nog een keer aandraven. En dan neem even je tijd om in galop te gaan en daarna de hoefslag te volgen. Goed zo, Jacob. Heel goed. Marijke, misschien kan je kijken dat je iets meer die kant op kan. Daarheen. Zo, ja. Ja. Goed, mogen jullie een draf overgaan? En een grote volte hier op het midden. En de paarden de hals laten strekken. Echt laten dalen in die hals en uitleggen. Ja, die kant op Marijke. Jacob mag die nog meer dalen en zakken en uitleggen. Ja, Jacob die kant op. Kijk maar of het nog meer kan. En in stap overgaan. Ja, dat is heel goed op lengte, Jacob, in die hals. En Marijke is ook goed dat hij wil dalen. Hij mag nog iets meer de neus eruit. En ja, ja. En als kan dan nog een beetje contact houden met de mond. Zo, ja. Heel mooi in die halslijn. Mooi die lengte. Ja, zo laag hoeft dan voor de stap niet. Voor halstrekken wel, maar voor de stap is dat eigenlijk net een beetje te laag. Nee, sorry. Marijke.
Kijk, daar kiept hij een beetje weg. Maar de meeste stukken zijn goed, heel goed. En Jacob ook. Jullie mogen teugels op maat maken, aandraven. En daarna door een S van hand veranderen. En dan galop links, alsjeblieft. En als er na deze groep iemand aan de kant is die de mest hier even wil wegruimen, dan heel graag. Mag ik? Kijk maar of hij wat groter, ruimer naar voren kan springen, Marijke. Dus wat groter, ruimer, ja. Het hoeft niet heel veel sneller. Goed, Jacob, ietsje actiever. Goed. Kijk maar of je hem zo kan houden, Jacob. Goed zo. Ja. Goed, jullie mogen in draf overgaan. En in stap. En belonen. Oh, die was snel weg. En we zijn alweer toe aan groep 8 en dat is de laatste groep voor de pauze. Het betekent dat we behoorlijk inlopen in de tijd. Aangezien alle paarden en begeleiders er zijn, willen we voorstellen straks toch een kwartiertje pauze te nemen en daarna weer door. Groep 8, dames en heren, nummers 9 en nummer 69. En u ziet in de baan al nummer 9 en dat is Piekes.
En Picus wordt gereden door Christina Dijkstra. Ook Picus is 3 jaar en Picus is een zoon van Tiede 501. En zijn moeder is een stermerrie van Brandes 345. Picus is gefokt door S. Havenman uit Noordbergum en in eigendom van S. van der Veen uit Rottevallen. Picus komt uit Merrielijn 49. Hij heeft een verwantschap van 18,44% en zijn schofthoogte is 1,65 meter. Picus wordt gereden door Christina Dijkstra en u herkent haar aan de oranje band. En de tweede hengst in deze groep is nummer 69 en dat is Rienk van de Kaardijk. En Rienk wordt gereden door Franka Loos. Ook Rienk is een 3 jaar oude sterhengst, een 3 jaar jonge sterhengst. En zijn vader is Auwert 514. Zijn moeder is Dana van de Kaardijk en zij is een kroonsport-preferente dochter van Maurits 437. Hoi. Rienk is gefokt in eigendom bij de familie De Boer uit Sint-Johannesga. Hij komt uit stam 201, heeft een verwantschap van 17,59% en zijn schofthoogte is 1,64 meter. Franka en Christina, succes! You see the 2 stallions from group number 8, the numbers 9 and numbers 69. The last group we have a little break of 15 minutes. With number 9, it's a Picus, and Picus is a 3-year-old star stallion from Tiede 501. His dam is a star mare from Brandes 345. And Picus is bred by S. Havenman in Noordbergum and owned by S. van der Veen in Rottevallen. Ja, ik denk dat de jury klaar is. He descends from mare line 49. His kinship is 18.44% and is heighted with us 1.65. Picus is ridden by Christina Dijkstra. And with number 69 you see Rienk van de Kaardijk with Franka Loos. Rienk is also 3 years old. He descends from mare line 201. His kinship is 17.59% and is heighted with us 1.64. Rienk is a son of Auwert 514 and his dam is Dana van de Kaardijk and she's a crown sport preferent mare from Maurits 437. His breeder owner of Rienk is the family De Boer in Sint-Johannesga. Een beetje meer voorwaarts, Christina, alsjeblieft. Zo, ja, ietsje actiever. En dan mag Christina zo meteen aan het hoofd. Even wachten dat je voorbij de uitgang bent. Begin van de lange zijde, voorbij de uitgang van hand veranderen, midden eraf. En dan Franka natuurlijk erachteraan. Dus begin volgende lange zijde van de hand, veranderen, midden eraf. Ja hoor, dat is prima dat je dat even overnieuw doet, Christina. Mag de volgende keer nog iets meer naar voren rijden, Franka? Ja. Goed zo. Mocht u de volgende lange zijde dus vanaf de uitgang nog een keer naar voren rijden en dan nog een beetje meer.
Oh, sorry. Ja, ik zeg het verkeerd. Dat is eigenlijk van hand veranderen. Gaan we van hand veranderen? Goed zo. Franka, ook nog een keer van hand veranderen alsjeblieft. En dan op de grote volte bij de molens komen. Grote volte, Christina. En dan mag je zo overgangen. Franka, ook op de grote volte daar alsjeblieft. En dan overgangen eraf, stap en stap eraf. En nog een keer die overgang rijden. Goed. Ja. Geef op de grote volte blijven. Franka ook weer aandraven, alsjeblieft. En dan mogen jullie in galop gaan zometeen en de hoefslag volgen. Ja, en dan mogen jullie in het draf overgaan, dan op het midden op de grote volte komen. Dus hier op de grote volte. En dan de hals laten strekken. Nog meer dalen in de hals. Franka, ja, die kant op. Dan mag hij nog een beetje meer naar beneden toe. Hij is al mooi op lengte en dan mag hij nog wat meer zakken. Goed zo. Daar, en dan zou hij daar nog wat constanter kunnen blijven. Ja, kan je hem ook nog een beetje wat langer in de hals laten? Christina, nog meer uitleggen alsjeblieft. Ja, die kant op, goed zo. En dan de neus nog een beetje uit. Ja, heel goed. Ja. En in stap overgaan. Laatste stuk halstrekken was het beste, Christina. Dat is mooi, halslengte, Franka. Goed zo. Dat is heel mooi voor zo'n stap. Probeer maar Christina of die daar ook een beetje de hals wil laten zakken. Hoeft niet zo ver als met hals trekken, maar wel wat meer lengte en ruimte en rust in die stap. Goed zo, Franka. Heel goed in die hals, mooi. Even wachten met van hand veranderen, alsjeblieft. Wil je graag 2 handen laten zien? Jullie mogen de teugels op maat maken en aandraven. En we gaan daarna door een S van hand veranderen.
En galop links. Dan mogen jullie in draf overgaan. En in stap. En belonen. Dank jullie wel. Alice, ik denk dat we pauze hebben, of niet? Ja, dankjewel Aart. En ook dank voor de ruiters en Amazones. We lopen wat in het programma en Aart, alle andere paarden staan ook al klaar. Dus we hebben bedacht om toch een kwartiertje pauze te nemen. Om 11 uur toch door te gaan, als jij het goed vindt. Ja? Oké. Want alle paarden staan klaar, dus we kunnen straks om 11 uur zo verder. Ja. Dus we houden een kleine pauze, dames en heren, koffiebreak van een kwartiertje. En om 11 uur starten wij weer met groep 9. En u kan u alvast mededelen van een van de hengsten dat de complete uitslag binnen is. En ook een uitnodiging is voor het Centraal Onderzoek. En dat is nummer 24, Rambo Utegrachten. Hij heeft een uitnodiging voor het Centraal Onderzoek. Van de andere hengsten wachten we nog even op de uitslagen die volgen na de pauze. En u kunt ze ook nakijken op kfps.nl op het bericht van de livestream van deze voorrijdag. Wij zien u graag terug om 11 uur. Ladies and gentlemen, these were the first 8 groups. We're going to have a small coffee break and at 11 o'clock we'll be back with you. If you want to see the results of this morning and which stallions got an invitation for the central examination, you can check our website kfps.nl for the results. One stallion is already certain of an invitation and it's number 24 and that's Rambo Utegrachten. We go for a small break and we hope to see you back at 11 o'clock.
Goedemorgen, dames en heren. Na de korte pauze vervolgen wij ons programma met groep 9. Maar niet voordat ik u kan melden dat naast nummer 24 ook nummer 42, Prime Burkermoze, een uitnodiging heeft gekregen voor het Centraal Onderzoek. In groep 9 verwachten wij ook weer 2 hengsten. Nummer 26 en nummer 29. Graag op de rechterhand, dames, binnenkomen. Met nummer 26 ziet u Rescue van de Demro Stables. Rescue wordt gereden door Demi van Nuys. Hij is een zoon van Menne 496. En zijn moeder is een Ster Sport AA Merrie van Deutschen 420. Rescue komt uit Merriestam 50. Hij heeft een verwantschap van 17,55% en een schofthoogte van 1,66 meter. Hij is gefokt en in eigendom bij de Demro Stables in Mierlo. En de tweede hengst die u in deze groep ziet is nummer 29. Dat is Pelle van Stal de Koggen. Ook Pelle is een 3-jarige sterhengst. Hij is een zoon van Marcus 491. En zijn moeder is Fokke van het Oud Loop. En zij is een ster sportmerrie van Jerke 434. Pelle komt uit stam 115 en heeft een verwantschap van 18,3% en een schofthoogte van 1,62 meter. Hij is gefokt en in eigendom van de familie Hermes Pestman uit Middenmeer. Dankjewel, Alice. Dag Tess en Demi. Ladies and Jullie mogen gentlemen, het after the baat break maken we start with group number 9. And you see 2 stallions, numbers 26 and 29. And 26 is a rescue from the Demro Stables. He's a 3-year-old star stallion of Menne 496. His dam is Bindi van the Demro Stables, as she's a star sport AA mare from Deutschen 420. Rescue descends from Mareline 50. She has a kinship of 17.55% and his height at withers is 1.66. Rescue is bred and owned by the Demro Stables in Mierlo. With number 29 you see Pelle van Stal de Koggen. Pelle is a star stallion from Marcus 491 and his dam is Fokke van het Oud Loop and she's a star sportmare from Jerke 434. Pelle descends from Mareline 115. He has a kinship of 18.3% and his height at withers is 1.62. His breeder owners are SNE Hermes Pestman in Middenmeer. Aan het begin van de volgende lange zijde vanavond veranderen middendraf. Kijk maar of je de volgende keer, Tess, nog wat meer voorwaarts kan rijden. Ja, iets meer naar je halslengte, Demi. En nog een beetje meer voorwaarts. Iets actiever, Tess. Ja, een beetje actiever draven, alsjeblieft. Goed. En dan nog een keer daar van hand veranderen vanaf de uitgang en middendraf. Ja. Dat is beter, Demi. Mooi naar voren. Geeft niet. Geeft niet. Mag je op de volgende lange zijde nog wel een keer naar voren draven, Tess. Je mag ook de volgende lange zijde nog een keer naar voren draven. Nog meer naar voren, Tess.
Rij je maar naar voren, Demi. Nog een keer. Meer halslengte, meer neus eruit. En dan mag je daar bij de molens op de grote volte komen. En dan op die grote volte overgangen, draf, stap en stap, draf alsjeblieft. Je hebt de hals mooi op lengte, Tess, keurig. En weer aandraven en dan zometeen nog een keer draf, stap. Dan mogen jullie weer aandraven. En dan zometeen in galop aanspringen. Goed zo, Demi. Dan is de hals mooier op lengte. Goed zo. Goed. En dan mogen jullie in draf overgaan en op het midden op de grote volte komen. En de hals laten strekken. Ja, hij wil heel goed zakken, maar dan mag hij nog een beetje meer de dan mag hij nog een beetje meer de neus eruit, Demi. Goed zo, Tess. Mag hij nog een beetje meer lengte, nog een beetje meer uitleggen. Ja. Goed opletten, Demi, dat hij er niet achter gaat rollen. Dat hij zich opkrult. Dus dat hij lengte houdt en naar de hand toe blijft komen. Ja, hij pakt er wel stukjes hoor, maar dan rolt hij zich weer even op. Goed zo. En dan mogen jullie een stap overgaan. Ja, goed zo, Demi. Kijk maar of je lengte in die hals kan krijgen naar voren toe. Mogen je de teugels weer op maat maken en aandraven? En dan zometeen door een S van de hand veranderen.
En dan in galop links aan springen. Goed zo, Demi. Goed, Tess. En dan mogen jullie in draf overgaan. En de stappen en belonen. Dankjewel. En dames en heren, u zag groep 8. Bedankt Demi en Tess, groep 9, sorry. Ik kan u de uitslag geven van de eerste 8 groepen van vanmorgen. Daarbij hebben 4 hengsten een uitnodiging gekregen voor centraal onderzoek. Dat zijn de nummers 15, 24, 42 en 69. Dus 15, 24, 42 en 69. U vindt ze ook op de website in het nieuwsbericht. En nummer 56 was vanmorgen niet helemaal rad. Dus die mag terugkomen op dinsdag 3 september... wanneer het centraal onderzoek start... om voor de tijd nog te kijken of die mee kan. We gaan door met groep nummer 10. En u ziet in de baan Redbad S. van de Noet, nummer 8. En Redbad wordt gereden door Jacob van der Heijden. Redbad is een 3-jarige sterhengst en zijn vader is Bastiaan 510. Zijn moeder is Indira van der Noet en zij is een stermerrie van Tjalke 397. Redbad is gefokt door O. Sipeda in Sint-Nicolaasgaar en zijn eigenaren zijn Willem Lokhorst en Tom Volmer. Redbad komt uit de merrielijn 25. Hij heeft een verwantschap van 17,69% en zijn schofthoogte is 1,59 meter. En de tweede hengst in deze groep is nummer 18. U ziet Rinse van Hielpen. Gereden worden door Franka Loos en u herkent haar door de gele band. Rinse van Hielpen is een zoon van Menne 496. En zijn moeder is Wietske van Hielpen en zij is een model sport preferente merrie van Onne 376. Rinse is gefokt en in eigendom van de familie De Vries uit Hinderlopen. Op de rechterhand van. Hij komt uit stam 15. Hij heeft een verwantschap van 18,3% en de schofthoogte van Rinse is 1,62 meter. Jacob en Franka, succes. Goed, Jacob en Franka, jullie mogen teugels op maat maken en eraf overgaan. You see group number 10 and both stallions number 8 and number 18. And number 8 is Redbad van de Noet. He's a star stallion with Jacob van der Heijden.
Redbad is a son of Bastiaan 510. His dam is a star mare from Chalke 397. Redbad is bred by O. Sipeda and owned by Willem Lokhorst and Tom Volmer. He descends from Mareline 25. He has a kinship of 17.69%. And his height with us is 1.59. Iets actiever draven, iets meer, klein The beetje second stallion voorwaarts, in this Jacob, group alsjeblieft. number 10 is Rinse van Klein Hielpen. beetje zo, ja. And he's with Franka Loos. En dan Also, mogen we de Rinse is 3 beginvolgende years lange old, zijde van hand star veranderen stallion, midden af. and his father is Menne 496. His dam is Wietske van Hielpen, and she's a model sport preference mare from Honor 376. Rinse is bred and owned by the family De Vries in Hinderlopen. He descends from Mareline 15. His kinship is 18.3% and his height with us is 1.62. Franka ook I can een also verandering give you midden the results of the first groups of this morning. 4 stallions got an invitation for the central En dan examination. mogen we de That's number volgende 15, 24, 42 and 69. nog een keer en dan Those alle 4 twee nog stallions wat can meer naar start on the voren central krijgen. examination. Number 56 has to do extra presentation morning on the September the 3rd when the central examination starts. You can follow all the results at the website kfps.nl. Geeft niet. Mag je de volgende lange zijde nog een keer doen? Doorrijden, Franka, doorrijden. Goed. Ja. Franka mag al op de grote volte komen daar. En dan mogen jullie hier draf-stapovergangen maken. Goed zo, en weer aandraven en dan nog een keer drafstap. Ja, dan mogen jullie zo in galop aangaan. Neem even je tijd, Franka. En hoefslag volgen, Jacob. Ja. Jacob, probeer nog maar iets meer opwaarts, voorwaarts te springen. Ja, goed. En dan mag Jacob al in draf. Franka nog even doorrijden, alsjeblieft. En dan gaan we inderdaad hier op de grote volte hals trekken. Franka ook in draf. Hier op het midden grote volte hals trekken. Ja, leg maar nog meer uit, Jacob, in die hals. Nog meer laten dalen. Franka ook nog meer uitleggen in die hals. Laten dalen. Echt lengte in die bovenlijn, Franka. Nog meer uitleggen. Goed zo, Jacob, die kant op. Heel goed. Ja, mag nog een beetje meer, maar de richting is er. Goed zo, Franka, daar naartoe. Nog meer uitleggen.
Ja, volgende keer even wachten met in stap overgaan. We waren er wel bijna aan toe, Jacob, maar volgende keer maar heel even wachten. En Franka mag ook in stap overgaan. Ja, dan mogen jullie de teugels op maat maken en aandraven. En door een S van hand veranderen. En zometeen galop links. Goed gedaan, Jacob. Goed, Franka. En dan mogen jullie in draf overgaan. En in stap. Franka mag ook in stap en dan, je hebt hem al beloond, maar het mag best nog een keer hoor. Dank jullie wel. En dat waren de heren uit groep 10. De eigenaren die voegen zich nu bij de HKC en de verrichtingsjury om te horen of hun hengst een uitnodiging krijgt voor het Centraal Onderzoek. En ondertussen kijken wij al naar groep 11 bijna. We hebben vandaag 26 groepen. Dus in totaal 51 hengsten zullen zich presenteren. En u kunt op de website kfps.nl live volgen welke hengsten een uitnodiging krijgen voor het Centraal Onderzoek.
In groep nummer 11 presenteren zich de hengsten nummer 6 en 45. 6 is Sander B. Hij wordt gereden door Marijke Boele. En nummer 45, Rienk Stal de Oergong. En hij wordt gereden door Jelmer Ketelaar. Sander B. is een zoon van Auwert 514. Zijn moeder is Jolien B. en Ster dubbel A Merrie van Oldrik 457. Sander B. is gefokt door LHM Beutenhof uit Onna en in eigendom van stoeterij Galloper in Berkel en Roderijs. Sander komt uit stam 103. Hij heeft een verwantschap van 18,4% en een schofthoogte van 1,61 meter. En met nummer 45 ziet u Rienk van Stal de Oergong. En ook Rienk is een 3-jarige sterhengst en zijn vader is Olbrand 502. En zijn moeder is Anja Stal de Oergong, een ster-preferente merrie van Jerke 434. De fokker-eigenaar van Rienk is de familie Vrieswijk uit Huns. Hij komt uit stam 43, heeft een verwantschap van 17,56%. En Rienk heeft een schofthoogte van 1,62 meter. Dames en heren, groep 11 met Sander B. en Rienk Stal de Oergong. Marijke en Jelmer, succes. Ik mag nu wel even een hand veranderen. En dan gaan we straks op de rechterhand beginnen. Ladies and gentlemen, you see group number 11. That's number 6 and number 45. Number 6 is Sander B. with Marijke Boelen in the saddle. Sander B. is a son of Auwert 514. And his dam is a star AA mare from Oldrik 457. Sander is bred by LHM Beutenhof in Onna and owned by stoeterij Galloper Berkel Roderijs. Sander descends from Mareline 103 and he has a kinship of 18.4%. His height at withers is 1.61. With number 45 you see Rienk Stal de Oergong. He's also a 3-year-old star stallion and ridden by Jelmer Ketelaar. Rienk descends from Mareline 43. He has a kinship of 17.56% and his height at withers is 1.62. Kunnen beginnen. Rienk is a son of Olbram 502 and his dam is Anja Stal de Oergong and she is a star preferent mare from Jerke 434. The breeder owner of Rienk are the family Vreeswijk in Huns. Mag ik nog maar even een fold, anders zit je kort achter Marijke, Jelmer. Marijke mag doorrijden hoor, ja. Eerst even gewoon doordraven. Ietsje actiever Marijke. Zo ja. Marijke mag nog iets meer doorrijden. En dan kan Jelmer beginnen van hand veranderen, midden eraf. Begin volgende bij de uitgang nog een keer van hand veranderen. Midden eraf. Dat is een mooi tempo, Marijke. Oh, dat is jammer, maar dat was daar in de hoek een mooi tempo.
Mag je op de grote volte komen? Kom op de grote volte, Jelmer. Marijke ook op de grote volte en de overgangen maken. Draf, stap, stap, draf. En weer aandraven. En dan mogen jullie in galop. En hoefslag volgen. En dan mogen jullie alle twee in draf overgaan. Grote volte hier op het midden en de hals laten strekken. Ja, goed zo Marijke, die kant op heel goed. Jelmer ook, mag hij nog een beetje meer zakken. Zo. En dan mogen jullie een stap overgaan, goed zo. Goed zo. En dan mogen jullie teugels op maat maken, in draf overgaan. En door een S van hand veranderen. En galop links.
En jullie mogen in draf overgaan. En in stap. En belonen, dank jullie wel. Groep 12 is in de baan. En dat zijn de nummers 59 en 27. 59 is Niels P.J. En hij wordt gereden door Kenna Bakker. En met nummer 27 Pijen van het Cruisebeemke. En hij wordt gereden door Marit Russin. Niels P.J. is een 4-jarige sterzoon van Marcus 491. En zijn moeder is Amanda Z. Zij is een model AA Merrie van Norbert 444. Niels is gefokt en in eigendom door Jeanette van der Ark en Pieter Wijbinga uit Oudwoude. Hij komt uit stam 139 en heeft een verwantschap van 18,2% en een schofthoogte van 1,70 meter. Ik denk dat... Oh nee, we zijn nog niet helemaal klaar, dus jullie moeten nog even geduld hebben. En met nummer 27 ziet u Pijen van het Cruisebeemke. En Pijen is een zoon van Menne 496. En zijn moeder is Lieke van het Cruisebeemke. En zij is een ster sportberry van Wiert 409. Pijen komt uit stam 128. Hij heeft een verwantschap van 18,22%. En zijn schofthoogte is 1,65 meter. Hij is gefokt en in eigendom bij de familie Dekker uit Bakkeveen. Ja? Oké. Kenna en Marit, welkom, want ik heb jullie beiden nog niet gezien. You see the two stallions from group 12. And that's number 59 and number 27. 59 is Niels P.J. and he is with Kenna Bakker. Number 27 is a 3-year-old star stallion, Pijen
van het Cruisebeemke en die is ridden by Marit Racine. Niels P.J. is a son of Marcus 491 and his dame is Amanda Zet and she's a model AA mare from Norbert 444. Niels descends from Mareline 139 and he has a kinship of 18.2%. He's a 4-year-old and bred and owned by the family Van der Ark Wijbinga in Oud-Woude. And with number 27, Pije van het Cruisebeemke. He is a 3-year-old star stallion from Menne 496. His dame is Lieke van het Cruisebeemke and she's a star sportmare from Weird 409. Pije is from Mareline 128 and he has a kinship of 18.22% and his height with us is 1.65. His breeder owners are the family Dekker in Bakkeveen. Mag het ook naar voren rijden. En dan mag Kenna beginnen weer van hand veranderen en nog een keer van hand midden eraf. Dan mag je meteen op de grote volte blijven kennen. Mag het ook midden eraf? We mogen overgang maken, draf, stap, stap, draf. Blijf maar hier op de grote volt en dan mag je weer aandraven. En nog een keer een overgang maken naar stap. En weer aandraven. Nog één keer alsjeblieft, Kenna. Ja, en dan mag je aandraven en dan zometeen even de tijd nemen en dan galop. Ja, even een tijd nemen. Hoefslag volgen. Goed. Ja, dan mag je de grote volte en eraf gaan. En de hals laten strekken. Je mag het hier wel op het midden doen, Kenna. Goed zo. Goed zo. Heel goed. Kenna zegt, ik heb het geoefend, maar dat kan ik ook zeker zien. En gelukkig zei ik ook meteen dat het goed was. Dus het is me wel opgevallen. Heel goed, Kenna, hoor. Mag je een stap overgaan.
volgende keer nog blijven oefenen, dat hij het blijft doen zoals hij begon. Maar het is echt mooi. Mag je teugels op maat maken en aandraven. En dan daarna door een S van hand veranderen. En mag je galop links doen, Kenna. Ja hoor, mag je draven. En instap. En dan mag je hem belonen. Dankjewel, Kenna en Marit.
U zag groep nummer 12 met Kenna en Marit. En we hebben nog één groep voor de korte middagpauze die we gaan houden. En daarmee lopen we iets voor op het programma. Maar wij kunnen tussen 12 en half 1 pauzeren. En om half 1 vervolgen we dan straks weer met groep 14. Maar niet voordat we eerst groep 13 vanzelfsprekend in de baan krijgen. En groep 13 is nummers 43 en 68. En mocht u willen weten welke hengsten definitief doorgaan, we hebben inmiddels een lijstje van een stuk of 6 op kfps.nl. Ziet u de uitslagen, die worden live meegenomen. Nadat de eigenaren te horen hebben gekregen of de hengst door is, gaat hij hier nog door een veterinaire controle en dan is het definitief de uitnodiging voor het Centraal Onderzoek. En dat geldt al voor 15, 24, 42, 69 en 26. Dus op kfps.nl ziet u online een actuele uitslag. En u ziet binnenkomen nummer 43 Sven van Wetsensbos met Franka Loos. En nummer 68 Mijne van Jormalene met Jacob van der Heijden. Sven van Wetsensbos is een zoon van Tiemen 503. En zijn moeder is Lisette van Wetsensbos, een stermerrie van Michiel 442. Sven is gefokt en in eigendom van W.D. Cieswerda in Harlingen. Hij komt uit stam 15 en zijn verwantschap is 18,08%. De schofthoogte van Sven is 1,64 meter. En de tweede hengst in deze groep 13 is nummer 68. En dat Jacob is en Franka, Mijne jullie van mogen teugels op Jormalene. maat maken en aandraven. Mijne is een zoon van Jurre. En zijn moeder is een sterpreferente merrie van Wopke 403. En gefokt door de familie Van de Hoek uit Kubaert. You see group number 13, it's numbers 43 and 68. 43 is Sven van Wetsensbos and he's presented by Franka Loos. Sven is a son of Tiemen 503. Franka And beginnen his van dam de is hand. Lisette van Wetsensbos and she's a star mare from Michiel 442. Sven descends from airline 15 and he has a kinship of 18.08%. His height at Withers is 1.64. Sven is bred and owned by the family Cieswerda in Harlingen. And with number 68, you see Mijne van de Jormalene. Mijne is 4 years old, star stallion of Jurre 495. And his dam is Lutske H., a star preferred mare from Wopke 403. Mijne is from mare line 50. He has a kinship of 17.94% and his height at Withers is 1.67. Mijne is bred and owned bij R. van der Hoek in Kubaert. Naar voren. Goed. En dan grote volte. Grote volt en overgangen. Stap, draf, draf, stap. Stap, draf. Ja, en weer aandraven. En nog een keer een overgang maken naar stap en weer naar draf, alle twee.
Ja, jullie mogen weer aandraven hoor. En dan galop. En dan mogen jullie in draf overgaan. En dan op het midden een groot volte. En de hals laten strekken natuurlijk. Franke ook, praat de hals laten strekken. Ja, goed zo Jacob, die kant op. Ja. En dan, goed. Franka, kan hij de hals strekken? Franka, kijk eens of hij de hals kan strekken. Wil strekken eigenlijk. Hij zal het wel kunnen. Maar of hij het wil op dit moment. Jacob mag geen stap overgaan hoor. Hals moet dalen en uitleggen. Ja, even blijven draven, Franka. En dan even losser laten. Ja, halstrekken moet hij echt meer gaan doen. Jullie mogen teugels op maat maken. Ja, is goed Jacob. Jullie mogen aandraven. En door een S van hand veranderen. En daarna galop links. Goed, Jacob. Is mooi de hals op lengte. Goed. Franke ook galop links. Waar? Ja, oké. Galopperen jullie maar door. En dan mag je in draf overgaan. En in stap. En belonen. Dank jullie wel.
En met de presentatie van groep 13 ronden wij het ochtendprogramma af. De eigenaren krijgen nog te horen wat de resultaten zijn van de hengsten. En ze gaan eventueel dan nog na de veterinaire keuring door als ze aangewezen worden voor centraal onderzoek. U kunt de uitslagen volgen op kfps.nl. Daar worden live alle resultaten bijgehouden. We gaan hier even pauzeren, dames en heren. Een half uurtje. Dat betekent dat het nu 11:05 is. En dat we rond de klok van 1:05 weer bij u terug zijn. Weet ik niet. We hebben weinig With tijd om group eten, geloof ik. 13, we had the last group of the morning. We'll have a short break until about 12:30. You can see all the results of the stallions, which have an invitation for the central examination on the website kfps.nl. We have live the results for the stallions. Thank you very much, and we'll be with you with about 30 minutes.
U ziet, dames en heren, groep 14 in de baan. Dat is met nummer 11 Sjerp van de Simmerdiek. En Sjerp wordt gereden door Jelmer Ketelaar. Sjerp is een zoon van Arnold 471. En zijn moeder is een stermerrie van Gjalt 426. Sjerp komt uit stam 97, heeft een verwantschap van 16,84% en een schofthoogte van 1,64 meter. Sjerp is gefokt en in eigendom van de familie Boon in Noordbergen. En u herkent Jelmer met de oranje band om zijn arm. En nummer 57. 57 is Nisse T. van de Boppelan. En Nisse is een 4-jarige sterzoon van Omer 493. Zijn moeder is Els FT. Zij is een kroonsport prestatie preferente A-merrie van Fabe 348. Nisse komt uit de stam 50 en hij heeft een verwantschap van 16,29%. Zijn stokmaat is 1,65 meter. Nisse is gefokt door de familie Tjeertsma uit Drogeham en in eigendom van de familie De Boer uit Sint-Johannesga. Dankjewel, Alice. Goed, Jelmer en Frank hadden die mogen aandraven. Welcome back to the live stream with the third presentation day. You see group number 14, that's the numbers 11 and 57. Number 11 is Sjerp van de Simmerdiek, and Sjerp is a 3-year-old son of Arnold 471. His dam is Lukke van het Hiem, and she's a star mare from Gjalt 426. Sjerp comes from line 97. He is a kinship of 16,84%. Mogen jullie bij de begin van... His height at withers is 1.64. Sjerp's breeder owner is the family Boon in Noordbergen. And you see that Sjerp is ridden by Jelmer Ketelaar. And with number 57, it's Nisse T. van de Boppelaan. And Nisse is a 4-year-old star stallion of Omer 493. And his dam is Els FT. She's a crown sport preferent prestatie A mare from Fabe 348. Nisse is bred by the family Tjeertsma in Drogeham. And his owner is T. de Boer in Sint-Johannesga. He descends from line 50. Has a kinship of 16.29%. And his height at withers is 1.65. En dan overgangen draf, stap en stap draf. Mag je nog een keer een stap toe, zometeen Frank, en nog een keer een draf. Jelmer ook. Ja, mogen u nog een keer aandraven en daarna in galop.
Goed, Jelmer. Franka mag weer in draf. Jelmer nog even doorgalopperen. En dan mag Franka hier alvast op de grote volte komen hals trekken. En dan mag je ietsje langzamer en dan uitleggen in de hals. Echt hals trekken, Franka. Jelmer mag ook naar draf. Ja, nog een beetje meer, goed zo. Ja, mag hij nog meer hals trekken? Mag je de buitenteugel een beetje zachter laten? Want zachter laten worden, die buitenteugel. Dalen in de hals. Nog meer, Franka. Jelmer ook hals laten strekken. Ja, die kant op, Franka. En jij mag vast in stap. Jelmer nog even doordraven. Meer hals trekken. Ja, en dan mag je ook een stap. Goed zo, Franka. Daar gaat de hals laten dalen. Nou nog een beetje meer die neus eruit. Dus nu nog een beetje meer naar voren, die hals. Ja, precies. Goed zo, Jelmer. Een beetje laten dalen en dan uitleggen, die hals. Dus dat hoeft echt geen halstrekken te zijn. Maar het moet wel lengte zijn en lengte in het frame. Goed zo. Jullie mogen teugels op maat maken en aandraven. En dan door een S van hand veranderen. En galop links. Goed, mogen jullie in draf overgaan? En in stap, alsjeblieft. En belonen.
U zag de presentatie van groep 14. En wij vervolgen het programma met groep 15. En dat zijn de hengsten met nummers 4 en 12. Op de website kan ik u melden staan de resultaten van de hengsten die doorgaan. En dat zijn er inmiddels 6. U ziet met nummer 4 Siebren JZ. Siebren is een 3-jarige sterhengst. Hij wordt gereden door Jacob van der Heijden. De vader van Siebren is Jurre 495 en zijn moeder is Bente PW. Een stermerrie van Alke 468. Siebren is gefokt door de familie Zwart uit de Wester 1 en in gezamenlijk eigendom met stal Chardon. Hij komt uit stam 50, heeft een verwantschap van 17,4% en zijn schofthoogte is 1,64 meter. En de tweede hengst in deze groep is de nummer 12. Dat is Raoul W. van de Pixen. En Raoul wordt gereden door Kenna Bakker. Raoul is een 3-jarige zoon van Auwert 514. En zijn moeder is Wietse Dame W. van de Pixen. En zij is een kroon dubbel A-merrie van Pier 448. Raoul is gefokt en in eigendom van de familie Wijnstra uit Daarle. Hij komt uit stam 15, heeft een verwantschap van 18,3% en een schofthoogte van 1,64 meter. You see the 2 stallions from group 15, the numbers 4 and 12. The number 4 is Siebren JZ, and he's presented by Jacob van der Heijden. Siebren is a 3-year-old son of Jurre 495, and his dam is Bente PW, and she's a star mare from Alke 468. Siebren is bred by the family Zwart in the Wester 1 and in combined ownership with stal Chardon in Jorwert. He descends from mareline 50. He has a kinship of 17.4% and his height at withers is 1.64. And the number 12, the second stallion in this group, is Raoul W. van de Pixen, and he's a 3-year-old star stallion of Auwert 514. The dam of Raoul is Wietse Dame W. van de Pixen, and she's a crown double A mare from Pier 448. Raoul is bred and owned by the family Wijnstra. He descends from mareline 15 and he has a kinship of 18.3%. And his height at withers is 1.64. Mag je beginnen, volgende lange zijde, Jacob, voorop. Vanavond veranderen, middendraaf. En de volgende diagonaal nog een keer. Mag je iets meer voorwaarts rijden, Kenna. Ietsje actiever. Ja, en dan een beetje langer in de hals. Goed, Jacob. Grote volte.
En dan mogen jullie overgang maken naar stap. En van stap weer naar draf. En dan nog een keer. Doe het zo nog maar een keer. Mogen jullie hoefslag volgen? Galop. Je mag ook wel eerst op de volt in galop, maakt niet uit. En dan hoefslag volgen. Iets meer lengte in de hals, Jacob, goed, ja? Prima. En dan mogen jullie in draf overgaan en hier op de grote volte komen, op het midden. En dan de hals laten strekken. Kennen ook, de hals laten strekken. Ja, nog meer zakken, nog meer uitleggen, Jacob ook, in die hals. De hals moet echt willen dalen. En in stap. Ja, dan begint hij net de hals te strekken. Beetje langer in de hals, Kenna. Beetje meer de neus eruit rijden. Ja. Meer van je afrijden, die neus. Geef me meer teugellengte. Ja. En dan mogen we goed zo, Jacob, die kant op. En dan zou hij nog een beetje meer mogen dalen in de hals. Hij heeft echt de neus voor, is op lengte. Ja, precies. Pak je de teugels maar op maat, mag je in draf overgaan. Door een S van de hand veranderen. En dan galop links. Goed zo, Jacob.
Maak anders even een volte, dat het makkelijker is om aan te springen. Geef niet. Jacob mag gaan draven, hoor. Ja, jij mag draven. Nou, kijk, 1 keer nog of het lukt. Als de mes eruit is, Kenna. En Jacob mag in stap. En dan belonen Jacob. Oké, nou, rustig naar eraf toe en ga maar stappen. Overgang. Nou, oké. Beloon hem dan even, hè, als hij dan wel in de goede galop zit. Ja, goed zo. En dan mag je in draf overgaan. En in stap. Is genoeg hoor, dank u wel. En u zag de presentatie van groep nummer 15. En we maken de baan vrij voor groep nummer 16. Maar even geduld, want de eigenaren van de betreffende hengsten krijgen een uitsluitsel over de volgende stap in de hengstenselectie voor hun hengst. Na 3 voorrijdagen wordt vandaag het oordeel geveld of de hengst een uitnodiging krijgt voor het Centraal Onderzoek. De uitslagen vindt u op de website onder een berichtje van de live verslaglegging. U ziet binnenkomen de jonge hengsten uit groep 16. Merle, je mag op de rechterhand binnenkomen. En groep nummer 16 zijn de nummers 5 en 21. En u ziet inmiddels de nummer 5, dat is Sidon W. En Sidon W is een 3-jarige sterhengst van Waander 512. En de moeder is Reza van de Stoven en zij is een stermerrie van Timon 456. Sidon is gefokt door A. Wink uit Elahuizen en in eigendom van stoeterij Friese Visser en mevrouw Veurink uit Drachten. Sidon komt uit Merrylijn 2 en heeft een verwantschap van 17,32% en een schofthoogte van 1,64 meter. En de tweede hengste in deze groep is nummer 21. En dat is Sikko van de Kadijk. Sikko is een 3-jarige sterhengst van Teun 505. En hij wordt voorgesteld door Franka Loos. Sikko's moeder is Tooske van de Kadijk en zij is een sterpreferente merrie van Jasper 366. Hij is gefokt en in eigendom bij de familie De Boer uit Sint-Johannesga. Sikko komt uit stam 201. Zijn verwantschap is 17,35% en hij heeft een schofthoogte van 1,66 meter. Merle en Franka, veel succes. Presented for you are the 2 stallions from group 16. Number 5, that's Sidon W. He's a 3-year-old star stallion, sired by Waander 512. And his dam is Reza van de Stoven. She's a star mare from Timon 456. Sidon is bred by A. Wink in Elahuizen and owned by stoeterij Friese Visser en mevrouw Veurink. And you see that Sidon
has in the saddle Merle Veurink. Sidon descends from mare line 2. He has a kinship of 17.32% and his height at Withers is 1.64. And the second stallion in this group is number 21, and that's Sikko van der Kadik. Sikko is also 3 years old, a star stallion, and sired by Teun 505. Sikko's dam is Tooske van der Kadik, and she's a star preferred mare from Jasper 366. Sikko's breeder and owner is Hadeboer in Sint Johannesga. He descends from line 201. And his kinship is 17.35%. The height at Withers of Sikko is 1.66. Mogen jullie begin volgende lange zijde van hand veranderen middendraaf? Je mag wel even omdraaien, duurt nog een keer. Of op de volgende lange zijde naar voren. Het laatste stuk is beter, Merle, goed zo. Nog een keer van hand veranderen. Midden eraf, Merle, voorop. Grote volte, Merle. En dan mag Merle vast beginnen met overgang naar stap. Stap eraf. En dan Franka ook. Stap eraf, eraf, stap. En dan weer aandraven. En nog een keer een overgang naar stap. Franka, stap nog een keer. Ja, en weer aandraven. En dan galop en hoefslag volgen. Kijk maar of je hem langer kan laten in de hals, Merle. Ja, meer ruimte geven aan de voorkant. Zo, ja. En dan mag Frank alvast in draf overgaan en daarna Merle en dan komen we hier op de grote volte. En dan de hals laten strekken.
Ja, Merle, die kant op. Goed zo. Ja, kijk eens of je nog meer kan laten zakken. Goed zo. Dat was al een goede kant op, ja. Franka, wil je blijven draven? Want hij moet echt hals gaan strekken. Ja, als je nog een beetje meer uitlegt, dan is het goed, Merle. En dan mag je gaan stappen. En dan blijft Franka even draven. Nog meer hals strekken. Hij moet echt die hals gaan dalen en uitleggen. Die kant op, ja. Heel goed. Nog een stukje. En in stap. Mogen jullie teugels op maat maken? En dan door een S van hand veranderen. En galop links. Ja, en dan een beetje langer in de hals, Merle. En dan mag Franka vast in draf overgaan en daarna Merle. En in stap. En belonen. Dank jullie wel. Met dank aan Merle en Franka voor hun presentatie vervolgen wij het programma met groep 17. En groep 17 dan gaat het om de hengsten nummer 10 en nummer 46. En inmiddels staan er op de website al 9 jonge hengsten die een ticket hebben weten te bemachtigen voor het Centraal Onderzoek. Zij hebben de horde genomen. En vanmiddag gaan we horen welke dat nog meer zullen zijn.
U ziet met nummer 10 binnenkomen Ronnik Flantje P. Met Corina van den Bunt. En met nummer 46 Paco van het Lansing met Shannon van Manen. En met nummer 10 Ronnik Flantje P. Is een zoon van de Tiemen 503. En dit is een 3-jarige hengst, heeft als moeder Flantje Kwantje P. En zij is een ster A-merrie van Hessel 480. Ronnik Flantje is gefokt door Jan Peters in eigendom van de familie van Manen uit Kesteren. Hij stamt uit merrielijn 219. Hij heeft een verwantschap van 18,45% en een schofthoogte van 1,61 meter. En de tweede hengst uit deze groep is nummer 46. En dat is Paco van het Lansing. En Paco is een zoon van Mathies 504 en zijn moeder is Lopke van het Lansing. Een stersport, preferente prestatie, A-merrie, een kroonjuweel van Maiko 373. Paco is gefokt in eigendom door de familie Lohman uit Zwichelte. Hij komt uit stam 8, heeft een verwantschap van 18,1% en een schofthoogte van 1,66 meter. Shannon en Corina, goedemiddag. You see We moeten nog in the heel even ring wachten. group Je kan number ook wel even 17, afwenden the of numbers zo, 10 Shannon, om and hem 46. Then is Ronnik Flantje P. He's a 3-year-old star stallion of Tiemen 503. His dam is a star A mare from Hessel 480. Ronnik Flantje is bred by Jan Peters uit Hogeloon and owned by the familie van Manen Kesteren. He descends from mareline 219. His kinship is 18.45% and his height with us is 1.61. And Ronnik Flantje is being presented by Corina van den Bunt. And the second stallion in the ring is Paco van het Lansing and he's presented by Shannon van Manen. Paco van het Lansing is also 3 years old. He's a star stallion from Mathies 504. His dam is Lopke van het Lansing and she's a star sport preferent prestatie crown jewel from Maiko 373. Paco is bred by the family Lohman in Zwichelte. He descends from mareline 8. His kinship is 18.1% and his height with us is 1.66. Is de jury klaar? Het is me niet helemaal duidelijk. Is de jury klaar? Bedankt. Wij kunnen beginnen, Shannon en Corina, sorry. Begin op de rechterhand, mogen jullie aandraven. Met Shannon voorop, begin volgende lange zijde, van hand veranderen, midden eraf.
Van hand veranderen midden eraf. Geef niet. Je krijgt nog een kans. Doe maar. Misschien zei ik dat wel hoor, kan. Mag je nu even gewoon van hand veranderen? Pak je hem straks daar nog een keer. Ja, dan ga je straks dus van hand veranderen midden eraf. Corine mag even rechtuit rijden. Even kijken dat je elkaar niet in de wielen rijdt, zeg maar. Ook goed. Ja, blijf maar wel in beweging. Je mag wel blijven... Ja, is goed. Maar blijf in ieder geval even stappen. Maar het is goed dat je dat doet. Ja. Prima. En naar voren. Shannon, goed. En dan mag Corina vast beginnen van hand veranderen midden eraf. Goed zo, Corina. Mag je daar ook meteen op de grote volte. Shannon, vanaf de uitgang nog een keer van hand veranderen, midden eraf. En dan mag Corina alvast in stap overgaan. En dan weer aandraven. Dus de overgangen, draf, stap, stap, draf. Goed zo, Shannon. Geeft niet. Grote volte, ook Shannon en de overgang naar stap. Corine nog één keer van stap naar draf. En dan mag je iets langer wachten, want Shannon moet nog een overgang maken. Shannon weer aandraven. En dan nog een keer naar stap en weer eraf. Goed zo. En dan mogen we aandraven, hoefslag volgen of eerst in galop en dan hoefslag volgen. Je mag ook eerst in galop en dan hoefslag volgen. Maar we gaan in ieder geval naar galop. En Corina mag zo al in draf gaan. Shannon nog heel even doorgalopperen. En dan Corina vast beginnen met grote volte draven en de hals laten strekken. Shannon mag ook in draf. En de hals laten strekken. Ja, probeer hem nog wat langer te laten in die hals. Corina, goed zo Shannon, die kant op. En dan... Ja, goed zo Shannon. Goed zo. Prima. En in stap. Voor het hele mooie willen we bij beide paarden nog meer de neus eruit zien. Maar we hebben wel gezien dat ze stukjes willen dalen in de hals. Ja, mogen jullie de teugels op maat maken. Daarna aandraven. En door een S van hand veranderen.
En mogen we een galop links. Heb je mooi in de hals, Corina. Heel mooi. Goed zo. En jullie mogen in draf overgaan. En dan mag Corina vast in stap. Goed, mogen jullie belonen. Dank jullie wel. Ja, warm hè? Dank aan de dames voor het presenteren van de hengsten. We gaan door met groep 18. En groep 18, dat zijn de hengsten nummer 65 en 66. En 65 is Gjalt, een ster sporthengst die gepresenteerd wordt door Jelmer Ketelaar. En nummer 66 is Gerrit R.V., een sterhengst die gepresenteerd wordt door Jacob van der Heijden. Gjalt is een 6-jarige hengst, ster en sport. En zijn vader is Bene 476. Zijn moeder is Hinketrude, een stermerrie van Maurits 437. Gjalt is gefokt door Leijendekker uit Witmarsum en in eigendom van Pieter Okkema uit Witmarsum. Hij komt uit stam 25 en hij heeft een verwantschap van 17,55% en een schofthoogte van 1,69 meter. Hij wordt gepresenteerd door Jelmer Ketelaar. En met nummer 66 ziet u Gerrit R.V. Gerrit is inmiddels ook 6 jaar, een sterhengst met als vader IJzer 489. Gerrits moeder is Nienke R.V., zij is een stermerrie van Harmen 424. Gerrit is gefokt door de familie Van der Meulen Veenje uit Garijp en in eigendom van KCF Farms en Stal Chardon en David en Brenda Bradshaw uit Ontario. Hij komt uit merriestam 110, heeft een verwantschap van 17,96% en een schofthoogte van 1,66 meter. En Gerrit wordt gepresenteerd door Jacob van der Heijden. Here you see group number 18, the numbers 65 and 66.
And 65 is Gjalt. He's a 6-year-old stallion, star sports stallion, and he's presented by Jelmer Ketelaar. Gjalt is a son of Bene 476. His dam is Hinke Trude, and she's a star mare from Maurits 437. Gjalt is bred by the family Leyendekker in Witmarsum and owned by Pieter Ockema in Witmarsum. He descends from Mareline 25. He has a kinship of 17.55% and his height at Withers is 1.69. And with number 66 you see Gerrit RV, and Gerrit is also 6-year-old. He's a star stallion of IJzer 489 and his dam is Nienke RV, a star mare from Harmon 424. Gerrit is bred by the family Van de Meulen Veenje in Garijp and owned by KCF Farms and Stal Chardon and David and Brenda Bradshaw in Ontario. Gerrit descends from Mareline 110. His kinship is 17.96% and his height at Withers is 1.66. Schouder binnenwaarts, Jacob. Linkerhand. En dan Jelmer ook volgende lange zijde, schouder binnenwaarts, links. En Jacob van hand veranderen, middendraf. En kijk maar of je wat meer de neus eruit kan rijden, Jacob. Ja. Dus middendraf, neus eruit. Meer lengte in de hals. Ja. En dan mag je daar alvast op de grote volte gaan. Jelmer van hand veranderen, middendraf. Meer lengte in de hals, Jacob. Heeft echt de neus te veel terug. Goed zo, Jelmer mag ook overgangen, stap eraf doen. Jacob ook nog een paar keer. En lengte in de hals. Dus meer van je afrijden, die neus. Sorry? Ja, dat begrijp ik. Nog een keer een overgang maken naar stap. Goed, nog een keer een volte. Dan gaan we door in galop, de rechte galop. Hoefslag volgen, Jelmer. En kijk even of je een contra-galop kan doen, gebroken lijn. Volgende lange zijde. Jacob ook volgende lange zijde, gebroken lijn. Goed zo. Lange zijde daarna middengalop. Jelmer en Jacob. Goed. En dan mag Jelmer in draf overgaan. Jacob 1 keer middengalop, volgende lange zijde. Jelmer in draf overgaan. Goed, Jacob. Hier op het midden grote volte en de paden de hals laten strekken. Goed zo, Jelmer. Kijk eens.
Dat is halstrekken. Nou, nog even wat langer. Goed zo. Keurig. Nog meer uitleggen, Jacob. En dan gaan we op die volte van de hand veranderen. En dan gaan we op de andere hand ook nog even uit de hals strekken. Dit zijn 6-jarige paarden, hè, dus dat moet kunnen. En in stap. Dat is heel mooi lengte, Jelmer. Dat is mooi lengte voor die stap. En dan gaan we voor deze paarden ook arbeidsstap doen, hè? Dat moeten ze ook kunnen. Arbeidsstap. Dus een klein beetje meer opwaarts. En wat meer gesloten stappen. En dan mogen jullie zo aandraven. Hoefslag volgen. En galop links. Volgende lange zijde, gebroken lijn. Goed, Jacob, goed zo. Dan mag je de volgende gebroken lijn wel ietsje scherper rijden, want ik denk dat jouw paard het aan kan. Goed zo, Jelmer. Goed. Goed. En dan de volgende lange zijde, middengalop. Goed, Jelmer. En dan weer arbeidsgalop. En dan gaan we in draf over. En in stap. Dank jullie wel.
Ja, even wachten. Groep 19 met de nummers 62 en 63. 62 is Liekle van Sineda, sterhengst met Marit Russien. En nummer 63 Jensen van de Terpen, sterhengst met Bionne van der Land. En met nummer 62, Liekle van Sineda. Liekle is een 5-jarige sterhengst van Omer 493. En zijn moeder is Mirta van Sineda, model preferent prestatie triple A-merrie van Beert 411. Liekle is gefokt door Anke Oosterbaan uit Opeinde en in eigendom van de familie Okkema uit Britswerd. Hij komt uit merrielijn 2, heeft een verwantschap van 17,2% en een schofthoogte van 1,66 meter. En met nummer 63. Jensen van de Terpen. Jensen is een 5-jarige sterhengst, zoon van Tiemen 503. En zijn moeder is Mona Lisa van de Terpen, een stermerrie van Chalbert 460. Hij is gefokt en in eigendom bij Rudy Rienstra in Wommels. Jensen komt uit merrielijn 61. Hij heeft een verwantschap van 18,4% en een schofthoogte van 1,66 meter. Jensen wordt voorgesteld door Bionne van der Land. En Bionne en Marit, veel succes met jullie presentatie. With numbers 62 and 63, you see group 19. 62 is Liekle van Sineda. He is a 5-year-old star stallion sired by Omer 493. His dam is Mirta van Sineda. She is model preferent prestatie triple A mare from Beert 411. Liekle is bred bij Anke Oosterbaan in Opeinde en owned bij de familie Okkema in Britswerd. Liekle descends from Merlijn 2. His kinship is 17,2% and his height width is 1,66. Liekle is presented by Marit Russien. And with number 63, you see Jensen van de Terpen. And also Jensen is 5 years old. He's a star stallion from Tiemen 503. And his dam is Mona Lisa van de Terpen. And she is a star mare from Chalbert 460. Jensen is bred and owned by Rudy Rienstra in Wommels. He descends from Merlijn 61, has a kinship of 18,4% and his height width is 1,66. Nou, dan wat langer in de hals, Bionne. Wat meer lengte. Neus er meer uitrijden. Meer van je afrijden. En dan mag je beginnen met de volgende diagonaal. Van hand veranderen midden eraf.
En dan daarna kijken Bionne, ja dat is beter. En mag die nog een beetje meer op lengte. Kan je zeker zo'n hoek en zo'n korte zijde voor gebruiken om meer op lengte te rijden. Meer langer in de hals, Bionne. Je handen een beetje meer ontspannen en meer voor. Hij hoeft niet te zakken, maar hij moet meer de neus eruit. Goed, mogen jullie even de hand veranderen? Daar, goed zo, Bionne. Mogen jullie van de hand veranderen. En midden eraf. Je mag ook wel even vol te maken hoor, als je nog een keer moet. Zo. Dus van je af naar voren houden, Bionne. Wat je net had. Daar, zo. Meer. Goed zo, Marit. En dan mag je een grote volte, Marit. Bionne ook een grote volte overgang maken van draf naar stap. En van stap naar draf. Geef niet, gewoon een keer opnieuw doen, Marit. Mee blijven in de beweging, Bionne. Ja, dan mogen jullie de hoefslag volgen en dan gaan we aan het einde halve volte, halve baan en wijken voor het rechterbeen. Bionne ook, halve volte aan het eind, wijken voor het rechterbeen. Oké, mag je nog een keer doen, Marit? Ja. Bionne ook nog een keer, ja. En dan gaan we daarna in galop rechts. Volgende lange zijde. Galop verruimen. Goed, Marit. En dan mogen we een draf overgaan. En op het midden van de lange zijde grote volte en de hals laten strekken. Goed zo, Marit. Dat is mooi, lengte in de hals en die hals willen dalen. Goed zo, heel mooi. Goed, Bionne. Goed zo. Ja, mooi. Jullie mogen gaan stappen. En de teugels op maat maken. Aandraven. En dan gaan we zo eerst van de hand veranderen door een S. Bijvoorbeeld. En dan galop links. Oh nee, sorry, even wachten. We gaan eerst even wijken.
We moeten even een ander programmaatje doen voor 5-jarige paarden. Halve grote volte en dan wijken voor het linkerbeen, Marit. Goed zo, Bionne. Prima. Nog een keer. Ja, en dan mogen we door naar galop. Ja, dat is beter op lengte, Bionne. Dat is beter. Goed zo. Dat is een mooiere hoofd-halshouding. Volgende lange zijde, middengalop. Goed zo, Marit. Goed, Bionne. Goed zo. Nog een keer. Goed, Marit. En dan mogen jullie in draf overgaan. En in stap. En belonen. Dank jullie wel. Oh, je mag eruit. Ja hoor, is klaar, dank je. Dank je wel. Sorry. Ik was even met wat anders bezig. Dat moet ook gebeuren, administratie. Ja, met dank aan Marit en Bionne gaan wij verder met groep 20. En de groep 20 bestaat uit de hengsten nummer 1 en nummer 2. En nummer 1 is Sjoerd van de Friese Peel, sterhengst, die gepresenteerd wordt door Shannon van Manen. En de nummer 2 is Storm Aplonia,
Deze 3-jarige sterhengst wordt gepresenteerd door Corina van den Bunt. Dus de nummers 1 en nummers 2 mogen de baan inkomen. En voor het geval u het nog niet had meegekregen, op de website kfps.nl ziet u de resultaten van de jonge hengsten. Daar ziet u welke hengsten een uitnodiging gekregen hebben voor het Centraal Onderzoek. Hallo. En dat zijn er inmiddels 12. Met nummer 1 ziet u Sjoerd van de Friese Peel. Een 3-jarige sterhengst, zoon van Tiemen 503. En zijn moeder is Doutsen van de Friese Peel, een stermerrie van Hessel 480. Sjoerd is gefokt en in eigendom van W. van den Berg uit Westerbeek. Hij komt uit merrielijn 103. Heeft een verwantschap van 18,25% en een schofthoogte van 1,61 meter. Sjoerd wordt gepresenteerd door Shannon van Manen. En die herkent u aan de oranje band om haar arm. En de nummer 2, dat is Storm Aplonia. En Storm Aplonia is ook 3 jaar. Een sterhengst van Mathies 504. En zijn moeder is Tomke van de Vijfsprong, een stermerrie van Bartelen 472. Storm Aplonia is gefokt door de familie Lindeman van de Wal uit de Wilp en in eigendom van de familie Van Manen uit Kesteren. Hij komt uit merrielijn 122, heeft een verwantschap van 18,59% en zijn schofthoogte is 1,66 meter. You see the numbers 1 and 2. The 2 stallions who represent group number 20. Number 1 is Sjoerd van de Friese Peel. He's a star stallion, 3-year-old star stallion of Tiemen 503. And his dam is a star mare from Hessel 480. Sjoerd descends from Mareline 103. He has a kinship of 18.25% and his height with us is 1.61. Sjoerd is bred and owned by W. van den Berg in Westerbeek. And he is presented by Shannon van Manen. And the number 2 is Storm Aplonia. He's also 3 years old, a star stallion of Mathies 504. And his dam is Tomke van de Vijfsprong, and she's a star mare from Bartelen 472. Storm is being presented by Corina van den Bunt. He descends from Mareline 122. He has a kinship of 18.59% and his height at withers is 1.66. He is bred by the family Lindeman van der Waal in de Wilp and owned by Jasper van Manen uit Kesteren. Even kalm aan, Shannon. Oké. En dan Shannon mag ook weer aandraven en dan de volgende diagonaal. Ook weer midden eraf. En dan mag Shannon meteen al daar op de grote volte komen. En de overgang straks maken van draf naar stap draf. En dan weer draven en nog een keer zometeen de overgang stap draf.
Ja, en dan mogen u in galop rechts en hoefslag volgen. Shannon mag alvast in draf overgaan. En daarna Corina. En een grote volte, hals trekken. Ja, die kant op, Corina. Dat mag niet meer genoeg. Goed zo, Shannon. Dat gaat in ieder geval al zakken. Goed, Corina. Nog meer. Maar daar was al de goede richting op. Goed, Shannon. Ja, Corina, daar. Die kant op. En dan mogen jullie een stap overgaan. Goed, mooi lengte in de hals, Corina, heel mooi. Mogen u teugels op maat maken. En weer aandraven door een S van hand veranderen. En galop links. En dan mogen jullie in draf overgaan. En 1 stap. En dan mogen jullie ze belonen. De een deed het al, hoorde ik, geloof ik. Dank jullie wel. Dank, dames, voor de presentatie. En met deze groep 20 gaan wij even 20 minuten pauzeren.
Dus dat betekent dat we over 20 minuten weer bij u terug zijn voor groep 21. Nu pauze. Ja, we gaan even 20 minuutjes pauzeren. Even een bakje koffie. Even opladen. Natuurlijk krijgen de eigenaren van deze 2 hengsten nog uitsluitsel. Eerst. En dan gaan ze ook door naar een eventuele veterinaire keuring die hier achteraan komt. U vindt de uitslagen, de resultaten op kfps.nl. Hengstenhouders die horen welke hengsten door zijn. En daarna gaan ze nog naar een veterinaire keuring. En er staan er inmiddels een stuk of 12 op het lijstje. Wij zien u graag straks weer terug na 20 minuten pauze rond het klok van 2:30. Ladies and gentlemen, we have a short break after this group number 20. Short coffee break. And then we'll start back in the program at about 14:30. If you are curious about the results, we have about 12 stallions with an invitation for the central examination. And you can see them on the website of kfps.nl. There is a language choice on our website. So if you don't read the Dutch, you can choose for the English version and maybe even the German, the French or the Spanish. All the versions are on the website, so you can see the live results of this 3rd presentation day in Exlo. We have a short break and hopefully we see you again at 14:30.
Wij vervolgen ons programma met groep 21 van de jonge hengsten. Dat zijn de nummers 55 en 67. En in de loop van de ochtend hebben wij inmiddels, en de middag hebben we inmiddels 20 groepen gedaan. De hengsten die geselecteerd zijn en ook goedgekeurd veterinair, die staan vermeld op de site, die een positieve uitslag hebben gehad en daarmee een uitnodiging krijgen voor het Centraal Onderzoek. En dat begint dinsdag 3 september ook op deze plek. Dus dat betekent dat die hengsten na de eerste en de tweede bezichtiging en ook nog 3 voorrijdagen een volgende horde genomen hebben in het hele traject van hengstenselectie om het tot een KFPS stamboekhengst te schoppen. Vanmiddag zien we nog 6 groepen voorbij komen met 11 jonge Friese hengsten die ook een gooi gaan doen naar een uitnodiging voor het Centraal Onderzoek. We starten met groep 21 en dat zijn de nummers 55, Oets van de Oosterein. En hij wordt gepresenteerd, gepresenteerd door Jelmer Ketelaar. En nummer 67, Casper H. van Twillens. En hij wordt gepresenteerd door Bernadette Brinkman. U ziet ze al binnenkomen. Bernadette Brinkman voorop. Zij draagt de gele band. En hij heeft 55 Oets van de Oosterrijn. Oets is een 4-jarige hengst, sterhengst van Oelbran 502. En zijn moeder is Brecht van de Oosterrijn en zij is een stermerrie van Hessel 480. Oets komt uit stam 128. Hij heeft een verwantschap van 17,7% en een schofthoogte van 1,64 meter. Hij is gefokt en in eigendom van de familie Langhout Bos in Welsriep. En Oets wordt hier gepresenteerd door Jelmer Ketelaar. De andere hengst in deze groep is nummer 67. En dat is Casper H. van Twillens. Hij wordt gepresenteerd door Bernadette Brinkman. Casper is een zoon van Gjalt 426. Hij is 5 jaar oud. En zijn moeder is Hester van Twillens, een stersportprestatiemerrie van Sapen 381. Gefokt door Ger Boersma en Jacqueline Bijlaard uit Stegeren. In gemeenschappelijk eigendom met stal Chardon komt Casper uit merrielijn 102 met een verwantschapspercentage van 15,8% en een schofthoogte van 1,64 meter. Dankjewel, Alice. Bernadette, ook welkom. Jou had ik vandaag nog niet gezien. Jelmer al een paar keer. We gaan beginnen. We hebben een 4 after en the een break, 5 jaar. we continue the program with the group number 21. With number 55, you see Oets van de Oosterrijn. Presented by Jelmer Ketelaar. And Oets is 4 years old. He's a star stallion from Oelbran 502. And his dam is a star mare from Hessel 480. Oets is bred and owned by the family Langhout Bos in Welsriep. He descends from mareline 128, has a kinship of 17,7% and a height withers of 1,64. The other stallion in this group is number 67, and that's Casper H. van Twillens. And Casper is 5 years old.
He's a star stallion of Gjalt 426. And his dam is Hester van Twillens, and she is a star sport prestatiemare from Sape 381. Casper is bred by Ger Boersma and Jacqueline Bijlaat in Stegen, and owned in combination with Stal Chardon. Casper descends from Mareline 102. He has a kinship of 15.8% and the hided withers with 1.64. Veranderen midden eraf. Dan gaan we even kijken of dat past, maar dan mag Bernadette erachteraan een halve volt, halve baan en wijken voor het linkerbeen. Kan je dat nu nog doen, Bernadette? Halve volt, halve baan, wijken voor het linkerbeen. Ik denk dat dat net past. Goed zo. Goed zo. En Jelmer even op de grote volte en een overgang naar stappen. En dan mag je iets langer stappen, zodat Bernadette er ook weer bij kan komen. Bernadette van hand veranderen, midden eraf. Ja, en dan mag Bernadette ook stappen en dan gaan we weer draven en dan draf, stap, stap, draf. Doen we 2 keer. Ga je gang, Bernadette. Draf. En stap. En dan Jelmer nog een keer. Jelmer is genoeg. Als je nou zo draaft, dan mag je doordraven. Bernadette nog een keer draf, stap alsjeblieft. Ja, en weer aandraven. En dan mogen jullie zo in galop rechts. Goed zo, Jelmer. Kan Bernadette een beetje iets meer voorwaarts galopperen? Iets, ja. Jelmer mag in draf overgaan en hier op de grote volte komen hals trekken. Bernadette ook in draf overgaan. En op de grote volte hals trekken. Bernadette ook hals trekken. Goed zo, Jelmer. Dat was goed. Nou, nog een keer alsjeblieft. Ja, goed zo. Goed zo. En in stap. Mooi lengte in het frame, Jelmer, heel goed. Mogen jullie teugels op maat maken en aandraven. En door een S van hand veranderen, iets meer voorwaarts rijden, Shannon. Eerst gewoon draven, voorwaarts rijden. En dan naar galop. Sorry, van hand veranderen eerst. Door een S van hand veranderen, Jelmer? Ja. Bernadette ook door een S van hand veranderen?
En dan galop links. En dan mogen jullie een draf overgaan. En in stap. Je mag in stap, hè? En belonen. Dank jullie wel. En dat waren de nummers 55 en 67 van groep 21. Wij vervolgen het programma met de groep 22. En dat zijn de nummers 34 en 47. En nummer 34 is Sil RS van Top en Twel. Gepresenteerd door Kenna Bakker. En nummer 47 Rijtse van der Polen met Merle Veurink. En Sil is een 3-jarige sterhengst van Ulbe 506. En zijn moeder is Anouk van de Strubbenhof, stermerrie van Doeken 287. Sil is gefokt door de familie Schrawinia in Oppenhuizen en in eigendom van L. Hoekstra en T. de Boer uit Sint-Johannesga. Hij komt uit de merrielijn 34, heeft een verwantschap van 16,21% en een schofthoogte van 1,61 meter. En Sil wordt gepresenteerd door Kenna Bakker en die herkent u aan de oranje band. En de tweede hengst in deze groep is de nummer 47. Merla, kijk maar vast of je over de hoefslag kan, want die moet straks ook daar naartoe, die richting op. En je hebt nu nog even tijd, want ze moeten nog even overleggen. En nummer 47 is Rijtse van der Polen, een 3-jarige sterhengst van Waander 512. En zijn moeder is Afke van der Polen, een ster-dubbel A-merrie van Oeldrik 457. Rijtse is gefokt door de familie Annema Hoekstra uit Hoornse Zwaag en in eigendom van stoeterij Friese Visser en mevrouw Veurink in Drachten. Rijtse komt uit merriestam 103, heeft een verwantschap van 17,5%,
en een schofthoogte van 1,66 meter. Kenna en Merle, veel succes. Two young stallions in group 22. Number 34 is Sil RS van Top and Twelve. Sil is being presented by Kenna Bakker. He's the son of Ulbe 506 and his dam is a star mare from Duke 287. Sil is bred with the family Schravinia in Oppenhuizen and his owners are El Hoekstra and T. de Boer at Sint-Johannesgaan. Sil descends from Mareline 34. He has a kinship of 16.21% and his height with us is 1.61. And the second young stallion in this group is number 47 and that's Reitse van der Polen. He's also 3 years old, a star stallion, sired by Waande 512. His dam is Afke van der Polen and she's a star AA mare from Uldrik 457. Reitse is bred by the family Annema Hoekstra en owned bij stoeterij Friese Visser en mevrouw Veuring in Drachten. Kijk maar. Goed. Jullie mogen van hand veranderen in middendraaf. Heel even oppassen met die foto's als zij de hoek uitkomen. Alsjeblieft, ik hoor dat. Dan moeten ze later wel tegen kunnen, maar ze zijn nog jong. Ja, dat ging bijna goed. Volgende lange zijde, of begin volgende lange zijde, nog een keer van hand veranderen, middendraaf. Goed zo. Mag je daar op de grote volt, Merle? En kijken of je hem wat luchtiger van de hand af kan. Ik snap als hij wat druk is dat het moeilijk is. Maar zo gauw als het kan proberen. Ja, goed zo. Dan wat lucht geven. En wat vrijer in die hoofd-halshouding. Jullie mogen overgangen maken van draf naar stap en van stap naar draf. Ja, dan mag het straks nog een keer. Dus nog een keer aandraven, Merle, en dan... Blijf maar even hier op de grote volt herkennen. En dan wachten we even tot Merle in draf is en dan gaan we in galop en hoefslag volgen. Ja, nou mag je in galop en hoefslag volgen. Langer in de hals als het kan, Merle. Ja, goed zo. Goed, kennen. Goed, mogen jullie in draf overgaan en dan hier op het midden op de grote volte komen en de hals laten strekken.
Goed zo, Merle. Ja. Er kan denk ik nog wat meer bij, maar het begin is al goed. Je kan nou ook kijken als je de spanning wat af kan laten vloeien en dat hij de hals dan wat meer neer wil leggen. Hij is nog wat druk met de mensen die daar lopen. Ja, daar kan je ook niks aan doen. Goed zo, Merle. Goed zo. Mag je in stap gaan. Ja, Kenner, daar komt hij wat hoor. Merle mag in stap. Kenner nog een klein stukje door. Kijken of hij nog iets wil zakken. Ja, goed zo. Goed. Ja. En in stap. Goed, mogen we de teugels weer op maat maken en aandraven. Doornes van hand veranderen alsjeblieft. En dan mogen jullie zo in galop aanspringen. Galop links. Blijf je even doorgalopperen, Merle? Merle? Galop, ja. Goed. Goed, Merle mag in draf overgaan. Kan er nog 1 keer galop, alsjeblieft? Oh. Kijk maar of je... Is hij achter in de baan rustig, hè? Doe je daar even een klein stukje galop. Ja, goed. Goed zo. En belonen. Mag je in draf overgaan, Kenna? Even blijven draven, Merle. Ja, ik zal zeggen wanneer je kan stappen. En in stap. Rustig. Ontspannen. En mag Kenna ook stappen hoor. En dan kijk je dat je zo ontspannen mogelijk daar even langs kan stappen. Dat het einde ook oké is voor jullie. Probeer zo rustig mogelijk te blijven. Zo rustig mogelijk. Ja. En belonen. Even belonen, Kenna, goed zo. Ja,
En dan mag je met die lange teugel van mij nog wel een keer. Dan hoef je niet helemaal langs te komen, een beetje over het midden heen. Dat hij mooi ontspannen die baan kan verlaten. Sorry, ik heb het tegen Kenna. Neem even je tijd, Kenna, en dan kom je iets meer naar het midden toe. Dat je het goed af kan sluiten. Goed zo. Ja, heel goed dat je hem beloont. Keurig. Oh, je hebt geen zin om weg te gaan? Nee hoor, hoeft het niet, maar je mag weg. Is goed, is genoeg. Dankjewel, Kenna ook. Ja, dat waren Sil en Reitse en Kenna en Merle. We gaan door naar groep 23 en daar is even een wijziging. Naast nummer 44 ziet u er dadelijk ook de presentatie van nummer 51. Dus nummer 51 en nummer 61, die zijn omgedraaid van groep 23 naar groep 24, oftewel vice versa. Dus je ziet zo dadelijk nummer 44 Sven K. met Brit Muis. En nummer 51 Nimme Okke Vianago VH met Corina van den Punt. En daar komen ze binnen, nummer 44 en nummer 51. Nummer 44 is Sven K. En Sven is een zoon, een 3-jarige sterzoon van Auwert 514. En zijn moeder is Zoe K. model sport AA, een dochter van Bartle 472. Sven is gefokt en in eigendom van Hendrik Kuper uit Oostereind. Hij komt uit de stam 8. Heeft een verwantschap van 18,83% en een schofthoogte van 1,60 meter. Sven wordt gepresenteerd door Brit Muis. En met nummer 51... Met nummer 51 ziet u Nimme Okke Vianago VH. Een 4-jarige sterhengst van Mathies 504. En zijn moeder is Okke Vianago VH. Een stermerrie van Jorn 430. Nimme Okke is gefokt door AJ.TH van Hal uit Gendringen en in eigendom van de familie Van Manen en Arno Thomas uit Ede. Nimme Okke komt uit Merrylijn 10. Hij heeft een verwantschapspercentage van 18,3%. En hij heeft een schofthoogte van 1,66 meter. En hij wordt gepresenteerd door Corina van den Bunt.
Britt en Corina, veel succes. Ja, ik denk dat we kunnen beginnen. Corina en Britt. Britt heb ik nog gezien, nog niet gezien. You see number 44 and number 51. This is the stallions from group 23. We had a switch of numbers 51 and 61. Therefore you see number 44, Svenka. And he's a 3-year-old son of Auwert 514. And his dam is Zoika, a model sport AA mare from Bartele 472. Sven is bred and owned by Hendrik Kuper uit Oostereind. He descends from Mareline 8, has a kinship of 18.83%, and his height with us is 1.60. And the other stallion in this group is number 51. And 51 is Nimmo-Okke Vianago VH. He's a 4-year-old star stallion of Matisse 504. And his dam is Okke Vianago, and she's a star mare from Jorn 430. Nimmo-Okke is bred by the family van Hal in Gendringen and owned by Van Manen and Arno Thomassen in Ede. He descends from Mareline 10 and he has a kinship of 18.3%, and his height with us is 1.66. Ja. Oké. Iets meer doordraven, Britt, alsjeblieft. En dan begin volgende lange zijde weer van aan het veranderen. Midden eraf. Geef niet door, Corina. Jullie mogen op de grote volte komen. Overgang, draf, stap. En nog een keer. Ja, en weer aandraven. En dan mogen we op de grote volte beginnen met galop. Bijvoorbeeld of rechtuit in de hoek aangalopperen is ook prima, Corina. Goed zo. Goed. Ja, dan mogen we zo in draf overgaan. En op de grote volte de hals laten strekken.
Ja, die kant op, Corina. Dan mag hij nog meer die hals laten dalen en uitleggen. Zak in de hals, Brit. Ja. Goed zo, daar komt een stukje. En nou nog wat meer erbij, alsjeblieft. Alle twee, ja. Ja, en nu langer in de hals, Corina. Goed zo, Brit, die kant op. Ja, die kant op. Dus dalen en uitleggen. Dalen en uitleggen. En instap. Hoef je niet helemaal naar achter te rijden, Brit, instap hoor. Goed zo. Goed zo, Brit. Dat is mooi langer in de hals. Heel goed. Corine, ook nog een beetje meer rek in het frame. Als het kan, hè? Ja. Goed zo, Brit. Dat is mooi lengte in het frame. Jullie mogen teugels weer op maat maken, aandraven en door een S van hand veranderen. En dan zo meteen galop links. Goed zo, Corina. Goed, Brit. Ja, mag je een draf overgaan, Corina en Brit ook. Even blijven draven. En instap. En dan mogen jullie belonen, dank jullie wel. En dat was groep 23 met de nummers 44 en 51. We gaan door met groep 24 en dat is nummer 23. Pepijn van Brabantshof, die gepresenteerd gaat worden door Shannon van Manen.
En nummer 61, en dat is Ot van Dulven, die gepresenteerd wordt door Jelmer Ketelaar. Dus we hebben 2 paarden verwisseld van groep 23 naar groep 24. Dat zijn de nummers 51 en 61. En u ziet hier al binnenkomen nummer 23, Pepijn van Brabantshof. Pepijn is een 3-jarige sterhengst met als vader Boet 516. En zijn moeder is Jitske van Zorg en Genot, een stermerrie van Norbert 444. Pepijn is gefokt en in eigendom van de familie Jan van Nooy uit Beuzegem. De merrielijn is nummer 36. Het verwantschapspercentage 18,28%. En de schofthoogte van Pepijn is 1,68 meter. En de tweede in deze groep is nummer 61. En dat is Ot van Dulven. En Ot wordt gepresenteerd door Jelmer Ketelaar. Ot is een 4-jarige sterhengst van Ulbe 506. En zijn moeder is Tildau van de Homar en zij is een kroonsport triple A-merrie van Deutschen 420. Ot is gefokt door Gabrielle van Tilburg uit Wijk en Aalburg en in eigendom van de familie Age Okkema in Sigriswoude. Hij komt uit stam 28, hij heeft een verwantschapspercentage van 16,24% en zijn schofthoogte is 1,69 meter. Shannon en Jelmer, veel succes. So, ladies and gentlemen, you see group number 24, and we did a switch with the group 23. It means that you see numbers 23, Pepijn van Brabantshof, and number 61, Ot van Dulven. Pepijn is a 3-year-old star stallion, sired by Boet 516. His dam is Jitske van Zorg en Genot, and she's a star mare from Norbert 444. Pepijn is bred and owned by the family Jan van Nooy uit Beuzegem. He descends from Mareline 36, has a kinship of 18.28%, and his height with us is 1.68. And you see number 61, presented by Jelmer Ketelaar. He's a 4-year-old star stallion Ot. And his father is Ulbe 506. His dam is Tildau van der Homar. She's a crown sport, a triple A mare from Deutschen 420. Ot is bred by Gabrielle van Tilburg in Wijk en Aalburg and owned by the family Age Okkema in Sigriswoude. Mag Jelmer beginnen, van hand veranderen, begin volgende lange zijde. En midden eraf. En je mag wel even daar nog een volte maken hoor, als je hem niet helemaal ontspannen daar langs krijgt. Mag je de volgende keer kijken of je nog een beetje meer naar voren kan rijden, Jelmer? Goed zo. Goed zo. En daarna ook op lengte houden de hals, Shannon. Ja, precies. Hou de hals maar op lengte. Goed. Jelmer, mag je van hand veranderen. Weer midden eraf. Maak maar even een volte. Nog een volte, Jelmer, even, anders zit je op Shannon. Te dicht. Ja, goed zo, Shannon. Naar voren, naar voren, naar voren. En dan mag je daar een grote volte alvast gaan doen. Rij maar door. Naar voren. Goed.
Goed. Ja. En dan weer aandraven en dan nog een keer een overgang draf stap. Goed zo. En weer aandraven en nog een keer van draf naar stap. Eén keer een stap en dan weer aan. Mag je nog 1 keer doen en dan gaan we weer aandraven. En dan zit je ook een beetje gelijk met Jelmer. Ja, dan mogen je aandraven, galop en hoefslag volgen. Goed, Jelmer. Jelmer nog even doorgalopperen. Mag Shannon zo naar draf. Ja, blijf een beetje hier in de buurt, Jelmer. Hier nog een keer rond. Alsjeblieft, zo. Prima. Shannon mag vast op de volte komen hoor, en de hals laten strekken. Ga maar ook op de volte hals laten strekken, Jelmer. Goed zo, Shannon. En dan kijken of je dat wat constanter kan krijgen. Ja, dat kan nog wat meer, Jelmer. Shannon, even blijven draven. Ja, daarna mag je zo stappen. Ja, goed zo, Jelmer. Jij mag wel eerder dan Jelmer gaan stappen, want die liep een beetje achter. Ja, oké. Die moest nog even blijven galopperen net. Zo is het goed. Ja, prima. Ja, goed zo. Goed. En in stap. En ja, dan mogen jullie nog even een beetje uit elkaar gaan rijden. Draai maar even een kleine volte, Jelmer, dat jullie niet boven op elkaar zitten. Kun je even een volte afwenden, Jelmer? Maar jullie zitten zo dicht. Je bent Shannon in gaan halen, maar rij je net een beetje voor de voeten misschien. Zoiets, ja. Ja, goed zo. Jullie mogen teugels op maat maken, aandraven en daarna door een S van hand veranderen. Jelmer ook door een S van hand veranderen? Ja, goed. Iets meer voorwaarts. En dan mogen jullie galop links. Goed, Shannon. Goed. Goed, ze maar Shannon in draf alvast.
Jelmer ook in draf. Rem heel even door. Galop hem even door, Jelmer. Anders zit je weer dicht bij elkaar. Ja. En dan mag je in draf. En Shannon mag in stap. En Jelmer mag ook in stap. En dat was groep 24. Wij maken ons op voor de ene laatste groep. En dat is groep 25. Met de nummers 13 en 37. En 13 is Sjaak van Hilberalti. En die wordt voorgesteld door Kenna Bakker. En nummer 37 is Richard uit de Wester 1. En hij wordt gepresenteerd door Marieke Okkema. En we hebben natuurlijk even geduld, want de eigenaren gaan eerst op audiëntie bij onze hengstenkeuringscommissie voor de uitslag van hun hengsten. Wel of niet door naar het Centraal Onderzoek. En je ziet ze binnenkomen. Nummer 13 is Sjaak van Hilberalti. En Sjaak wordt voorgesteld door Kenna Bakker. Sjaak is een 3-jarige sterzoon van Teun 505. En zijn moeder is Amke van de Bromberg. Een sterpreferente merrie van Dries 421. Sjaak is gefokt en in eigendom van Bart Veldhuizen uit Putten. Sjaak komt uit merrielijn 70. Heeft een verwantschap van 18,25% en een schofthoogte van 1,64 meter. En de tweede in deze groep 25 is nummer 37. En dat is Richard uit de Wester 1. En Richard is een 3-jarige sterhengst van Wieboud 511. Zijn moeder is Vicky van Stallinde en dat is een stermerrie van Wikke 404. Gefokt en in eigendom van Peter Kamminga uit de Westerheen. Richard komt uit de merrielijn 40. Hij heeft een verwantschapspercentage van 16,89% en een schofthoogte van 1,61 meter. Kenna en Marieke, succes! In group 25, with the numbers 13 and 37. Stallion number 13 is Sjaak van Hilberalti. And Sjaak is a 3-year-old son of Teun 505. His dam is Amke van den Bromberg, a star preferent mare from Dries 421. Sjaak is bred and owned by Bert Veldhuizen in Putten. His mare line is 70. His kinship is 18.25% and his height at withers is 1.64.
And the second stallion in this group is number 37, and that's Richard uit de Westereen. And Richard is also a 3-year-old star stallion of Wieboud 511. His dam is a star mare from Wikke 404. Richard is bred and owned by Peter Kamminga uit de Westereen. He descends from Mareline 40 and he has a kinship of 16.89%. His height at withers is 1.61. Kijk maar of je hem iets meer tot ontspanning kan laten komen, Kenna. En dan mag Marieke straks beginnen met van hand veranderen en midden eraf. En daarna Kenna. Iets meer ontspanning erin. Probeer de volgende keer nog wat groter en ruimer naar voren te rijden, Marieke. Ken ook? Iets meer naar voren. Dus volgende lange zijde, volgende midden van de lange, begin van de lange zijde. Van hand veranderen, nog een keer naar voren. Sorry dat ik begin te stotteren. En dan midden eraf. En dan Marieke proberen hem nog wat meer naar voren te rijden. Grotere en ruimere passen. Ja, goed. Kenna ook. En dan goed zo Marieke. En dan grote volte. Naar voren. Kenna. Ietsje zak in de hals. Goed. En dan mogen we de overgang stap eraf stap. En dan nog een keer je overgang. Goed zo kennen, die deed het al. Marieke nog een keer naar stap en naar draf. Kenna mag zo doorgaan naar galop. Goed zo Marieke. En weer aandraven. En dan mag je zo meteen ook naar galop. Neem even je tijd. Goed zo, Kenna. Jij mag op de grote volte komen hoor. En dan de hals laten strekken. Marieke nog even doorgalopperen alsjeblieft. Ja, mag je ook draven. En grote volte hals laten strekken. Dalen in de hals en echt lengte, dat ze die hals in die hand willen leggen. Mag je buik toch een beetje losser laten, Kenna? En dan kijken of die meer wil zakken. Goed zo, Marieke, die kant op. Mag nog een beetje meer, maar dat is al wel de... Goed zo, ja. Hij kan ook wel meer. Je mag even blijven draven, Kenna. Ik wil nog een stukje halstrekken zien. Marieke mag stappen.
Ja, zakken. Ja. Ja, en dan blijven draven. Goed. Daar, ja. Dat deed hij een stukje. Oké, dan mag je nog meer uit gaan werken, dat hij dat makkelijker gaat doen. Ja, mag je stap. Mogen we de teugels weer op maat maken en aandraven? Door een S van hand veranderen. En dan mogen jullie gaan op links. Ja, dan mogen jullie in draf overgaan. En in stap. En dan mogen jullie de paarden belonen. Jij blijft alleen in de baan, Jelmer? Dat vind je oké? Wij zijn er, Jelmer, hè? Wij zijn er. En Aad is er. Nou, dat. Oké. Als je denkt dat dat genoeg is, dan is dat oké. Oh? Jammer. Ligt het aan jou of aan het paard? Je mag wel heel even rustig aandoen, Jelmer. Stap even over de hoefslag bijvoorbeeld. Het duurt nog even. Ze moeten nog even overleggen. Nou, dat geeft mooi even de gelegenheid om Jelmer en Shannon van Staking aan te kondigen. Het laatste paard, de laatste hengst voor vandaag, nummer 3. Groep 26, dit is nummer 51 die u vandaag gepresenteerd wordt.
Shannon van Starking is een 3-jarige sterhengst van Alwin 469 en zijn moeder is Famke van Starking. En zij is een stamboekmerrie van Rindert 406. De fokker-eigenaar van Shannon is Starking BV in Spannem. Hij komt uit merrielijn 94 en zijn verwantschap is 17,94%. En zijn schofthoogte 1,60 meter. En zoals u ziet, Jelmer presenteert hem vandaag voor de HKC. Jelmer, veel succes. Ladies and gentlemen, you see the last horse of today. It's number 3, Shannon van Starking. He's presented by Jelmer Ketelaar. And Shannon is a 3-year-old star stallion sired by Alwin 469. And his dam is Famke van Starking. She's a stamboek mare from Rindert 406. Shannon descends from mare line 94. He has a kinship of 17.94% and his height with us is 1.60. Shannon is bred and owned by Starking in Spannem. Op de rechterhand beginnen maar, Jelmer, anders dan raken we de boel zo in de war op het laatst. Even op de rechterhand blijven. Wacht even. Dat ga ik zo vertellen. Ga je gang. Vanavond veranderen midden eraf. Iets meer naar voren, Jelmer. Meer naar voren. Ja, ja. Oké. En begin volgende lange zijde nog een keer vanavond veranderen midden eraf. En dan mag je kijken of ik nog een beetje meer naar voren kan rijden. Denk voorwaarts. Ja, goed zo. Grote volte. En een overgang naar stap. En weer aandraven. En dan nog een keer stappen. En aandraven. Hoefslag volgen. Of je mag eerst wel in galop horen op de grote volte en dan galop. Ja, zo kan het ook. Mag je daar aan het einde in draf overgaan? Oh, je gaat hier al binnen door.
Goed, hals laten strekken. En laten zakken in die hals. Dalen. Meer laten zakken. Hij krijgt dan wel zeker lengte. Nou moet hij nog dalen. En dan mag er nog... Ja. Ja. Goed. Dan nog een beetje bij. En instap. Goed. Dat is mooi, lengte in de hals. Goed zo. Dus lengte in het frame. En dan mag je de teugels op maat maken en aandraven. En dan door een S van hand veranderen. En galop links, ja. Doorgalopperen, ja. Goed. En nou weer wat meer ontspannen. Even rechtuit. Goed. Ja, nog een stukje. Goed, doorgalopperen Jelmer. Ja, even doorgalopperen. Goed. Goed zo, nou mag je naar eraf. En door blijven draven. En instap. En belonen, dankjewel. Alice, ik denk dat dit de laatste was, of niet? Ja, klopt helemaal, Aad. We hebben alle 51 jonge hengsten gepresenteerd gezien. Bedankt Jelmer, mooi zo'n sluitstuk van een prachtige dag. Dankjewel Aad voor het coachen en het helpen. En we zien de laatste 2 eigenaren binnenkomen voor het resultaat van de HKC. Wij gaan hier natuurlijk nog wel even door, want een aantal paarden zit nog in de veterinaire keuring. Die ze eerst met goed gevolg moeten afleggen voordat ze definitief een aanwijzing krijgen voor het centraal onderzoek. U kunt alles volgen op de website bij het KFPS, dus kfps.nl. Daar staat actueel de resultatenlijst op van de hengsten die doorgaan naar het centraal onderzoek. Dank u wel dat u hier in Exlo erbij was en vooral ook dank u wel bij de livestream. Wij zien u heel graag weer terug. Wellicht morgen al, dan hebben we een livestream in Harig. En voor wie Lieve Paarden zo bekijkt, u bent ongetwijfeld helemaal welkom daar. Dank alvast en graag tot de volgende keer. Ladies and gentlemen, this was horse number 51. So we had 51 horses today. Young stallions, you can see the results at the website of kfps.nl. It takes a little while before all the stallions are ready with the veterinarian check. So we'll keep you updated on our website. Thank you very much for watching.
this presentation day number 3. We wish, of course, all the owners and the horses a lot of success at the central examination, which starts on Tuesday, September the 3rd. And we hope to see you back in a live stream, maybe tomorrow in Harig at the Fokdag, and maybe otherwise, maybe the next weeks, because we will be up and running with the KFPS TV the next weeks also. Thank you very much for watching, and we wish you all the luck with the Frisian horses.